Goedemorgen. Goedemorgen allemaal. Ja? En heel hartelijk welkom hier bij de tweede voorrijdag in Nunspeet. Vandaag zullen maar liefst 61 hengsten die in het hengstenselectietraject zitten zich onder het zadel presenteren om hopelijk uiteindelijk die felbegeerde uitnodiging te krijgen voor het Centraal Onderzoek. Vanuit de herkansing, welke plaatsvond op dinsdag 18 juni in Harig, stromen vandaag nog 4 hengsten binnen die een aanwijzing hebben gekregen voor deze voorrijdagen. Dat zijn Gerrit R.V., Casper H. van Twillens, Mijne van Jorme Leene en Rienk van de Kadiek. Er staan vandaag dus totaal 61 hengsten op het programma, welke zich in groepjes van 2 aan u zullen presenteren. En direct na elke presentatie zal de hengstenkeuringscommissie de eigenaren een korte toelichting geven van hun bevindingen. Alle informatie over de hengsten en de startlijst kunt u ook vinden op onze website www.kfps.nl. En we wensen alle fokkers, eigenaren, trainingstallen en ruiters natuurlijk heel veel succes toe. En fijn dat u ook via de livestream weer bij ons bent en zo de presentaties van de hengsten met ons mee kan volgen. Op deze manier krijgen de hengsten hier in Nunspeet de kans om zich optimaal en in alle rust en ontspanning te kunnen presenteren. So good morning to you all and a very warm welcome here to the second presentation day in Nunspeet. Today, 61 stallions who are in the stallion selection process will present themselves on the saddle, hopefully to eventually receive an invitation to the central examination. From the retake, 4 more stallions are entering today who have received an indication for the presentation days. And these are Gerrit R.V., Casper H. van Twillens, Mijne van Jorme Leene en Rienk van de Kadiek. So today a total of 61 stallions are scheduled to present themselves in groups of 2. And immediately after each presentation, the Stallion Selection Committee will give the owners a brief explanation of their findings. And all information about the stallions and the starting list can also be found on our website kfps.nl. We wish all breeders, owners, training stables and riders a lot of success. So thank you for joining us again via this live stream, so you can all follow the stallions presentations with us. And we hope you will enjoy this live stream. Goedemorgen. Welkom op de tweede voorrijdag. We hebben 4 hengsten erbij gekregen via de herkansing. Dus de groep is wat groter geworden. Er zijn 2 afmelders, heb ik begrepen. We gaan vandaag de hengsten weer beoordelen en een kleine uitleg geven wat we graag wat anders zien bij de hengst. Er is geen ruimte voor discussie, dat stond ook al in de brief. Dat is ook niet de bedoeling. Het is gewoon even een paar adviezen wat je kunt verbeteren en wat je niet, wat wij graag anders willen zien. Dan heb ik nog een kleine mededeling. Het mest opruimen, dat we dat met elkaar even doen. Zorgen dat als je paard in de ring is geweest, ook even zorgen dat de mest opgeruimd wordt. Dat het niet altijd op dezelfde mensen neerkomt. Dat was mijn mededeling even. Wij gaan vandaag weer met z'n drieën de hengsten keuren. Dat is Elle van Gastel, Corrie Terpstra en mijn persoon. En we hebben de verrichtingsjury, Jos van der Wal en Gotien Sipsma. Dus wij gaan het weer doen met z'n 5. En onze trainingsleider Aart, die zal het weer in goede banen leiden. Veel succes vandaag!
Dankjewel Piet, namens mij ook iedereen hartelijk welkom. En wat mij betreft mogen de eerste binnenkomen. Dank je. En het is exact 9 uur en daar komen de deelnemers van groep 1 binnen. Daar ziet u nummer 50, Minse van Lansdouwen. Hij wordt gereden door Harmina Holweda en zij draagt de oranje band. En nummer 56, Otte Z, gereden door Jacob van der Heijden en hij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 5. Nummer 50, Minse van Lansdouwen. Een 4-jarige zoon van Nane 492. Moeder is Ulrika C. van de Vinnen en zij is een stermerrie van Alke 468. Fokker is W.P. Gebrandi uit Insum en eigenaar G.A. Bauma uit Oldenborn. En Minse komt uit stam 43, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,59 meter. Number 50, Minse van Lansdouwen. A 4-year-old son from Nane 492. His mother is Ulrika C. van de Vinnen, a star mare from Alke 468. Breeder is W.P. Gebrandi from Insum and the owner Bauma from Oldenborn. Minse comes from dam line 43. His height at withers is 1,59 meter and he has a kinship from 17.2%. En nummer 56, Otte Z. Een 4-jarige zoon van Tjebbe 500. Moeder is Anna Maaike Z. Een kroon, sport en preferente merrie van Deutschen 420. Fokker is A.H. van der Zee uit Oldwoord. En eigenaar Jos van den Broek uit Horsen. Otte komt uit stam 214. Heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,60 meter. Number 56, Otte Z. A 4-year-old son from Tjebbe 500. Mother is Anna Maaike Z. A crown sport preferent mare from Deutschen 420. His breeder is Van der Zee from Oldwold and his owner Van den Broek from Horsen. Otte comes from dam line 214. His height at withers is 1,60 meter and he has a kinship from 17.6%. En dan gaan we in drafhoefslag volgen. En dan op de lange zijde HKFM middendraf. Draf verruimen, hoe je het noemen wil. Goed.
En dan mogen jullie bij C een grote volte rijden en dan in galop links aanspringen. Grote volte, ja. Goed. Hoefslag volgen, Jacob. Ja, mag je hoefslag volgen. En dan mogen jullie een draf overgaan en bij E een grote volte, hals laten strekken. Dus E, B, grote volte, hals laten strekken. Mag hij meer uitleggen, Jacob? Meer de hals langer laten worden, laten dalen en langer laten worden, die hals. Hermina ook. Mag meer die hals uitleggen. Langer in de hals. Nog meer uitleggen. Ja, deed hij al een stukje, Hermina? Die kant mag hij op. Jacob mag nog meer uitleggen, die hals. Ja, dat gaat beter. Die kant op. Dan mogen we een overgang maken naar stap. Blijf maar hier op de grote volte. Hermina mag hem wat langer laten in de hals. Mag je echt lengte in het lijf. Goed zo, Jacob, die kant op. En dat mag nog meer. Nog meer lengte in het lijf. In het frame. Kijk maar of die hals nog een beetje wil dalen en uitleggen. Ja, precies, die kant op. Nog meer dalen en uitleggen. Ja, die kant op, Jacob. Mogen we in draf overgaan bij B, R. In draf overgaan en dan bij B en R door een S van de hand veranderen. En daar bij C een grote volte in galop overgaan en daarna de hoefslag volgen. Dat is een mooie overgang, Jacob. Goed zo. En dan mogen we een draf overgaan. En draf overgaan, Hermina. En in stap. En in stap. Dank jullie wel.
We hebben een uitvaller in groep 2 en dat is nummer 35, Redmer van Penjem. En nummer 17 is verplaatst naar groep 4. Dat betekent dus dat wij wachten op groep nummer 3 en dat zijn nummer 6 en nummer 20. Nummer 6, Sander B. Gereden door Marijke Boelen. Zij draagt de oranje band. En nummer 20, Riekes van de Wolwarren. Gereden door Leonie Evink. En zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 6, Sander B. Een 3-jarige zoon van Auwert 514. Moeder is Jolien B. en zij is een ster AA-merrie van Uldrik 457. Fokker is mevrouw Beutenhof uit Onna en eigenaar Stoeterij Galloper uit Berkel en Roderijs. En Sander komt uit stam 103, heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 6, Sander B. A 3-year-old son from Auwert 514. His mother is Jolien B. and she is a star AA mare from Uldrik 457. His breeder is Mrs. Beutenhof from Onna and the owner Stoeterij Galloper from Berkel and Roderijs. Sander comes from dam line 103. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship from 18,4%. En nummer 20, Riekes van de Wolwarren. Een 3-jarige zoon van Vonger 478. Moeder is Anke van de Wolwarren en zij is een stermerrie van Heike 482. Fokker is T. Vaatstra van de ploeg uit Oudega en eigenaren G.A. Bauma uit Aldeborn. Riekes komt uit stam 49, heeft een verwantschap van 17,4% en een schofthoogte van 1,64 meter. Nummer 20, Riekes van de Wolwarren. A 3-year-old son from Vonger 478. His mother is Anke van de Wolwarren, a star mare from Heike 482. Breeder is T. Vaatstra van de ploeg from Oudega en de owner G.A. Bauma from Aldeborn. Riekes comes from dam line 49. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 17,4%. En de overgangen draf, stap en stap, draf. Ja, dan mag je weer aandraven, Marijke. Leonie ook aandraven. Goed. En nog een keer een overgang naar stap. Marijke en Leonie. En nog een keer. En dan gaan we daarna de hoefslag volgen. En middendraf, die lange zijde. Ja, je was wat vroeg, geeft niet. Gaan we door. Doe je op de volgende lange zijde nog een keer middendraf. Beetje meer lengte in de hals, Marijke. En dan draf verruimen. Mag nog ruimer. Mag nog meer naar voren. Goed, Leonie, doe je de volgende lange zijde nog een keer. Beetje meer lengte in de hals, Marijke. Wat langer in het frame, ja.
Mag die nog langer? Bij C grote volte. En dan overgang naar galop links. Dus hier grote volte Marijke en dan overgang galop links. Ja, ongeveer. En daarna hoefslag volgen. Ga maar galop en dan hoefslag volgen. Goed, mag je een draf overgaan en bij E op de grote volte. En dan de hals laten strekken. Dus bij E grote volte hals laten strekken. Ja. Mag hij nog wat meer naar voren komen met de neus, Marijke? Een beetje dalen en uitleggen. Ja, precies. En dan mag het nog wat stabieler. Nog meer uitleg. Nou, heel goed Marijke. Dat is een heel mooi stukje. Goed. Leonie ook beter. Mag hij nog meer uitleggen. En dan mogen we een overgang maken naar stap. En dan mogen u teugels op maat maken. En door in draf en dan door een S van hand veranderen. Ja. En dan mag je hier bij B grote volte galop rechts. Goed, Leonie. Goed zo, Leonie. Dat is mooi. Komt hij meer op lengte? Kijk maar of je hem iets meer kan laten dalen in de hals, Marijke. Zie dat hij een beetje kijkerig is, dat geeft niet. Ja. Als het kan, een beetje meer lengte. Dat hij meer over de rug kan komen. Goed, Leonie? Ja, Marijke, goed zo. Ga maar in draf, Leonie. Geef niet. Ja. En dan mogen jullie een stap overgaan. En lang laten. En dankjewel.
En terwijl dat de eigenaren van de vorige paarden nog bijgepraat worden door de jury, mag alvast binnenkomen groep nummer 4. En dat zijn nummer 17 en nummer 24. Binnengekomen is nummer 17, Romke van Horp. Hij wordt gereden door Lieke Lux. En zij draagt de gele band. En daar horen we ook binnenkomen nummer 24, Rambo Utegrachten. Gereden door Natasja Scholten. Zij draagt de oranje band. Heel veel succes. Welkom Natasja Lieke. Nummer 17, Romke van Horp. Een 3-jarige zoon van Menne, 496. Moeder is Bijtske van Horp en zij is een stermerrie van Bartelen 472. Fokker en eigenaar is J.P. Mensink uit Zwelo. Romke komt uit stam 110, heeft een verwantschap van 18,3% en zijn schofthoogte is 1,61 meter. Number 17, Romke van Horp, a 3-year-old son from Menne 496. His mother is Bijtske van Horp and she is a star mare from Bartelen 472. Owner and breeder is J.P. Mensing from Zwelo. Romke comes from dam line 110. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship from 18.3%. En nummer 24, Rambo Utegrachten. Een 3-jarige zoon van Arend, 515. Moeder is Zarak en zij is een stermerrie van Epke, 474. Fokker is MHA Schothorst uit Soest en eigenaar J. Kleinstra uit Groningen. En Rambo komt uit stam 129, heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,65 meter. Number 24, Rambo Utegrachten, a 3-year-old son from Arend, 515. His mother is Sarak, a star mare from Epke, 474. Breeder is Schothorst from Soest and the owner Kleinstra from Groningen. And Rambo comes from dam line 129. His height at withers is 1,65 meter and he has a kinship from 17.97%. Meer lengte houden, Natasja. Ik snap dat dat even lastig is met die wending, maar dan mag je weer kijken of je hem weer meer die neus eruit kan rijden. En dan mogen jullie bij C een grote volte. Sorry. Bij C een grote volte en dan overgangen draf, stap en stap draf maken. Goed zo, Lieke. Mag je een overgang maken naar stap? Goed.
En dan Natasja mag kijken of je hem wat meer over de rug kan houden in die overgangen eraf stapt. Dus ietsje langer in de hals en een klein beetje laten zakken. Daar, goed zo, Lieke. En stap. Ja, goed zo. En dan mogen jullie zo blijven draven, de hoefslag volgen. En op de volgende lange zijde draf verruimen. Draf mag je nog meer verruimen, Lieke. Ja. Volgende lange zijde nog een keer, Lieke. Weer naar voren rijden, Natasja, hoor. Ja, goed zo. Geeft niet. Er mag best een foutje in zitten, hoor, of een hapering. Goed, Lieke. Hals mooi op lengte, prima. Ja, dat is beter, Natasja. Nog een beetje meer naar voren. En wat losser in je hand. Een beetje zachter in je hand, dat je nog wat meer ruimte kan nemen. Je mag zo bij C op de grote volt draven, Lieke, en dan in galop overgaan. Geef me een beetje meer ruimte. Goed zo. Goed zo, Natasja. Geef me meer ruimte. Goed. En dan bij C op de grote volte en galop. Goed zo. En dan bij E grote volte in draf overgaan. En de hals laten strekken op de grote volte. Goed zo, Lieke. Ja hoor. Ja, mag je nog iets meer contact houden. En dan vanuit dat contact kijken of je hem nog meer uit kan leggen. Maar hij geeft in ieder geval de indruk dat hij die hals wil laten zakken en uitleggen. En verbinding houden met je binnenteugel. Goed zo. Natasja, ga je ook de grote volte hals laten strekken? Ja, precies. En dan mogen jullie een stap overgaan. Oh, sorry, ik ben even mis hoor. Ja, stap overgaan. Ik dacht dat ik me even vergifste. Valt mee. Jullie mogen in stap. Op de linkerhand blijven hoor. Natasja mag kijken of je in stap de hals wat langer kan en wat meer uitschuiven, dat hij nog wat meer lengte krijgt. Ja, precies, dat hij groter en ruimer gaat stappen. Ja. Ja, en dan mag de neus nog wat meer uit. Hij zakt in ieder geval. Kijk, dan kan hij groter en ruimer stappen. Goed zo. Je mag heel even op de volte komen in stap nog. Natasja? Maak me even een cirkel zo. En dan lang laten. Goed zo, Lieke. Goed, Natasja hoor. Jullie mogen teugels op maat maken, aandraven. Door een S van de hand veranderen.
Ga maar door naar vanavond veranderen, Natasja. En dan bij C, grote volte galop rechts. Iets meer voorwaarts rijden, Lieke. Mag je blijven licht rijden in draf, hè? Met de jonge paarden blijven we gewoon licht rijden. Ja, mag je grote volte en dan galop rechts. Goed. Mag je hoefslag volgen, Lieke? Galop rechts, hè? Goed, mogen jullie in draf overgaan? En in stap. Natasja ook in stap overgaan. En vrije teugel. En dank jullie wel. En dan mag binnenkomen groep nummer 5. En dat zijn nummer 16 en nummer 42. En nummer 16 is Sietse van Charlie Hoeve. Hij wordt gereden door Christina Dijkstra en zij draagt de oranje band. En nummer 42, Prime Birkemoze, gereden door Mieke Terschuren. En zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 16, Sietse van Charlie Hoeve. Een 3-jarige zoon van Ime 507. Moeder is Renske van Charlie Hoeve. En stermerrie van Sipke 450. Fokker en eigenaar is M. Alberts uit Rotstergaast.
En Sietse komt uit stam 94, heeft een verwantschap van 17,8% en een schofthoogte van 1,63 meter. Number 16, Sietse van Charlie Hoeve, a 3-year-old son from Ime 507. His mother is Renske van Charlie Hoeve, a star mare from Sipke 450. His breeder and owner is M. Alberts from Rotstergaast. And Sietse comes from dam line 94. His height at the withers is 1,63 meter. And he has a kinship from 17.8%. En nummer 42, Prime Birkemoze, een 3-jarige zoon van Ime 507. Moeder is Neltje F., een kroon, preferente en prestatie dubbel A-merrie van Jasper 366. Fokker is Liesbeth Schatschabel uit Tiekop en eigenaren Randy en Stefan Thompson uit Gladvelden. Prime komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,97% en een schofthoogte van 1,59 meter. Number 42, Prime Birkemoze, a 3-year-old son from Ime 507. Mother is Neltje F., a crown preferent prestatie en double A-mare from Jasper 366. Breeder is Liesbeth Schatschabel van Tiekop en the owners Randy and Stephen Thompson from Gladvelden. Prime comes on the line 50. His height at withers is 1,59 meter and he has a kinship from 17.997%. Van hand veranderen. Christina? Oh ja, ik begon een beetje laat. Geeft niet. Ik hoef niet precies op te letten hoor, maar ik dacht dat je het helemaal niet deed. Geeft niks, hindert niet. Ga je bij C op de grote volte. En overgangen, draf, stap, stap, draf. Ietsje rustiger draven om je overgang goed te kunnen doen, Christina. Ja, goed zo, Christina. Goed, en dan begrijp ik dat het lastig is, Mieke, maar probeer in je overgang ook te laten dalen. Blijf hier op de grote volte en dan kan je nog een paar keer overgang, draf, stap doen. Blijf hier op de grote volte, bij C. Goed zo, Christina. Je zakken in de hals, een beetje meer uitleggen. Ja, doen we het nog een keer en daarna de hoefslag volgen. Dus eerst grote volte hier nog, die overgang. Ja, en weer aandraven en hoefslag volgen. Ja, maak maar een kleine volte dat je niet te dicht op elkaar zit. Volgende lange zijde, zometeen FM draf verruimen. En die lange zijde daarna ook.
Kijk of hij nog meer naar voren kan. Nog ruimere passen. Ja, goed. Doe je de volgende lange zijde nog een keer, Christina. Naar voren, Christina. Naar voren. Meer. Nog een keer. Geef hem voor maar een beetje meer ruimte. Even kijken wat kan, Christina, hoor. Dat hij wel op de route blijft lopen. Goed. Rij maar naar voren. Rij maar naar voren. Beetje losser in je hand. Goed. En weer arbeidsstraf. Kom bij C op de grote volte. C grote volte, Mieke. En dan gaan we daar in galop aanspringen. Ja, dat wordt mooier in de hals, Christina. Daar gaat hij een beetje zakken. Je mag galop aanspringen. Straks gaan we hals trekken. Maar hij werd wel mooier in de hals. Je mag het even opnieuw doen. Neem even de tijd. Mieke, even rust. Jij mag hoefslag volgen hoor, Christina. Ja. Ja. En dan mogen jullie een draf overgaan. En een grote volte. En de hals laten strekken. Grote volte BE. En de hals laten strekken. Oh. Geeft niet. Ja. Ja, die kant op, Christina. Goed, en kijk maar of je dat nog wat meer uit kan leggen. Dat deed net mooier toen jij een galop aan moest springen. Ja, daar komt hij. Daar komt hij weer. Goed zo. Mieke, ook nog meer die hals uitleggen. Ja, die kant op. Goed zo. Dan mag hij nog langer worden in de hals. Nog langer en dan die hals meer in je hand gaan leggen als het ware. En dan mogen jullie een stap overgaan. Christina, kijk maar of je hem daar precies, of je hem daar in die stap ook meer uit kan leggen nog in die hals. Dus lengte in het frame. Goed. Ja, die kant mag hij op. Mieke ook, kijken of het kan, hè. Dat je nog meer lengte laat maken in die hals in het frame. Het blijft een beetje zo kort en achter het bit. Hij is ook wat afgeleid, daar kan je niet alles aan doen. Jullie mogen de teugels weer op maat maken, aandraven. En dan door een S van de hand veranderen mag Christina wel beginnen. Mieke ook door een S van de hand veranderen. Iets meer voorwaarts rijden, Mieke. Zo.
En dan bij C grote volte en galop rechts. Christina mag ook in draf overgaan hoor. Christina, je mag gaan draven. Ja. En in stap overgaan. Christina ook in stap, hè? Ja. En vrije teugel. En dan worden jullie bedankt. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 6. Binnengekomen zijn nummer 15. Sikke van het Zarenbos. Hij wordt gereden door Marijke Boelen. En zij draagt de oranje band. En nummer 38, Sibren Ute Westereen. Hij wordt gereden door Marijke van der A. En zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 15, Sikke van het Zarenbos. Een 3-jarige zoon van Tiede, 501. Moeder is Sjoertje van Zarenbos. Een stermerrie van Heidse, 425. Fokker is P.H. Seidsma uit Gerkesklooster en eigenaar Stoeterij Bommelstein uit Haskerhorne. De Sikke komt uit stam 214, heeft een schofthoogte van 1,64 meter en een verwantschap van 18,2%. Number 15, Sikke van het Zarenbos. A 3-year-old son from Tiede 501. His mother is Sjoertje van Zarenbos, a starmer from Heidse 425. Breeder is Seidsma from Gerkesklooster en the owner Stoeterij Bommelstein from Haskerhorne. And Sikke comes from Damline 214. His height at Breeders is 1,64 meter and he has a kinship from 18.2%.
En nummer 38, Siebren uit de Westereen. Een 3-jarige zoon van Arend, 515. Moeder is Harmien Wiepke van Groot. En Ster-Mary van Hinne, 427. Fokker is Kamminga uit de Westereen. En eigenaar Hestegaarden uit Beek en Donk. En Siebren komt uit stam 50. Heeft een verwantschap van 17,8% en een schofthoogte van 1,60 meter. Number 38, Siebren uit de Westereen. Een 3-year-old son from Arend 515. His mother is Harmien Wiepke van Groot. A starmare from Hinne 427. His breeder is Kamminga from the Westereen. And owner Hestegaarde from Beek en Donk. Siebren comes from dam line 50. His height and width is 1,60 meter and he has a kinship from 17,8%. En dan bij C grote volte, overgang het draf, stap. Ga maar door Nes van de hand veranderen. Marijke van de A. Dat is niet door Nes van de hand veranderen. Doe het maar bij E nog een keer. Marijke, overgang het draf, stap. Stap eraf. Ga maar door Nes van de hand veranderen, doe je meteen eentje erachteraan. En nog een keer, want dan kom je op de goede hand. Marijke, probeer om die stap meer rust te krijgen. Meer rust en ruimte en uitleggen in de hals. Beetje naar voren, rust en ruimte. Ja, daar kan je niks aan doen. Ja, en weer aandraven. Mag je nog een keer draf, stap, stap, draf, overgang, Marijke, Boelen en Marijke van de A helemaal nog een paar keer draf, stap, stap, draf. Ja. Overgang, stap, Marijke. En Marijke Boelen mag zo aandraven en daarna de hoefslag volgen. Marijke van de A nog een keer, hier op de grote volte, nog een keer overgang, stap, draf, draf, stap alsjeblieft. Ja. En dan mag je de hoefslag volgen. Volgende lange zijde, goed zo. Goed zo, Marijke. Draai maar even een volte, Marijke, daar, kleine volte even, alsjeblieft. En dan draf verruimen, de volgende lange zijde. En Marijke van de A mag ook de draf verruimen. Handen een beetje lager, een beetje meer ontspannen in je handen. Ja, zo. Zo. Goed zo. Dus denk aan ruimte in die draf. Mag je de volgende lange zijde nog een keer doen. Goed zo, Marijke. Goed, mogen jullie bij B op de grote volte komen en de hals laten strekken bij BE. Sorry, ik ben even mis. Pak hem even op. Sorry, ik ga even mis. Bij C grote volte en galop alsjeblieft. Heel erg. Het is nog vroeg. Het begint nu al. Dus bij C grote volte. Sorry Marijke, eerst grote volte galop. Ik was even de weg kwijt. En dan mag je de hoefslag volgen, Marijke. Marijke ook galop links. Ja, en daarna de hoefslag volgen.
Goed, mogen jullie de overgang maken naar de draf en dan gaan we wel op de grote volte de hals trekken. Grote volte hals laten strekken. Marijke van de A ook. Goed zo, Marijke Boelen. Goed zo. Ja. Je mag even op de grote volte blijven. Oh ja. Ja, nou was jij een beetje de route kwijt. Ja. Ja, Marijke van de A, die kant op en dan mag hij nog meer de neus eruit. En goed zo, Marijke Boelen. Ja. Ja, dat wordt beter, Marijke van de A. Mogen jullie een stap overgaan? Marijke van de A, kijk maar of je nog meer die neus eruit kan rijden. Dus langer in de hals. Echt langer in de hals, die neus eruit. Goed zo, Marijke. En lager hoeft hij daar niet. Prima. Is mijn geluid nu in één keer anders? Is dit beter? Kunnen jullie mij beter verstaan? Ik denk dat ze mij helemaal niet meer verstaan. Mooi. Ja, dat is mooi in de hals, Marijke. En lager hoeft hij dan niet. Dit, prima. Zo laag hoeft niet, maar hij moet ook even proesten. Dat moet hij ook even doen, ja. Dat mag. Ja, dat is heel erg. Goed zo. Jullie mogen teugels weer op maat pakken en in draf overgaan. Daarna door een S van hand veranderen. Achterin ligt ook nog een beetje. Helemaal achterin volgens mij, of niet? Zie ik dat verkeerd? Door een S van hand veranderen, ja. Bij C grote volte en dan galop rechts. Marijke van de A ook in galop rechts, hè? Je mag hoefslag volgen, Marijke Boelen. Ja, goed zo, Marijke van de A. Goed, Marijke Boelen. Ja. Kan die mooier over de rug komen, prima. Goed. Goed zo. Jullie mogen in draf overgaan. En in stap. Ja, en vrije teugel, dank jullie wel.
En dan zijn we toegekomen aan de presentatie van groep nummer 7. Binnengekomen nummer 19, Sico, gereden door Jacob van der Heijden. Hij draagt de oranje band. En nummer 41, Pipo van de Visser, gereden door Sabine van der Loenhorst. En zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 19, Sico, een 3-jarige zoon van Tjebbe 500. Moeder is Twirre H. en zij is een ster preferente merrie van Fritse 423. Fokker is M. Hageman uit Dalfsen en eigenaar Jos van den Broek uit Horsen. Sico komt uit stam 12, heeft een verwantschap van 17,9% en een schofthoogte van 1,60 meter. Number 19, Sico, a 3-year-old son from Tjebbe 500. Mother is Twirre H, a star preferent mare from Fritse 423. Breeder is Hageman from Dalfsen and owner Jos van den Broek from Horsen. Sico comes from dam line 12. His height at withers is 1,60 meter and he has a kinship from 17.9%. En nummer 41, Pipo van Visser, een 3-jarige zoon van Boet 516. Moeder is Annemiek van Visser, een stermerrie van Alwin 469. Fokker en eigenaar is T.C. Visser uit Lunteren. En Pipo komt uit stam 60, heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,60 meter. Number 41. Pipo van Visser, a 3-year-old son from Boet 516. His mother is Annemiek van Visser, a star mare from Alwin 469. Breeder and owner is T.C. Visser from Lunteren. Pipo comes from dam line 60. His height at withers is 1,60 meter and he has a kinship from 18.2%. We gaan door een S van de hand veranderen. Ja, als hij een beetje meer die kant op wil, die halzen laten dalen, Jacob, kan hij ook wat meer tot ontspanning komen. Kan de spanning er een beetje af? En het BC in grote volte. En dan gaan we overgangen maken. Stap, draf, draf, stap. En dalen in de hals een beetje, Jacob. Blijf maar op de grote volte, Sabine. Doen we daar een paar keer achter elkaar die stap, draf, draf overgangen. Ja, jullie kunnen wel stil zijn. Ik heb het even tegen de mensen aan de kant, hoor. Ja, nog een keer aandraven, Jacob. En Sabine nog een keer overgang, stap. Ja, dan mag je de hoefslag volgen, Jacob. Sabine ook hoefslag volgen. Nog in de volgende lange zijde bij de F draf verruimen.
Denk aan grote, ruime passen. Ja, ja Jacob. En dan kan je de volgende lange zijde, waar wat minder te doen is, nog kijken of die nog langere passen kan maken. Volgende lange zijde nog een keer, Sabine. Naar voren, Jacob. Ja, dat is beter. Dat is beter. En dan bij C op de grote volte. En dan mag je bij C in galop, maar Sabine zit al in galop. Gaan we eerst die grote volte in galop en dan de hoefslag volgen. Kijk maar of je nog wat meer die hals uit kan leggen, Jacob, dat hij een mooie ruggebruik krijgt. Ja. Goed, Sabine. Kijk. Jullie mogen in draf overgaan. En dan B, E, grote volte hals laten strekken. We blijven even op de grote volte om meer die hals te kunnen laten strekken. Ja, Sabine, die kant op. Ja. Ja, Jacob, die kant op. Ja, daar had hij een paar goede meters dat hij die hals echt ging laten strekken. Sabine ook, dat wordt beter. En nou nog meer die neus eruit. Meer die hals laten strekken weer, Jacob. Ik heb net gezien dat hij het kan. Ja, precies. En in stap overgaan. Kijk of je hem nog meer lengte in die hals kan krijgen, Sabine. Dat hij minder opdrukt en meer over de rug kan gaan. En dat hij een mooie rug gebruikt. Dat gaat beter, Jacob. Dat gaat beter. Ja, Sabine, die kant op. Jullie mogen de teugels op maat maken, in draf overgaan. En dan gaan we daarna meteen door een S van hand veranderen. En dan bij C grote volte in galop. En een hoefslag volgen in galop.
Jacob mag ook in draf overgaan. En in stap. Vrije teugel. Dank jullie wel. Dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 8. Binnengekomen is nummer 9, Piekes, gereden door Christina Dijkstra. En zij draagt de oranje band. En nummer 48, Pax Jede, gereden door Demi van Nuys. En zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames. Nummer 9, Piekes, een 3-jarige zoon van Tiede 501. Moeder is Jitske Frederik H. en zij is een stermerrie van Brandes 345. Fokker is S. Havenman uit Noordbergem en eigenaar S. van der Veen uit Rottevallen. En Piekes komt uit stam 49, heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,65 meter. Number 9, Piekes, a 3-year-old son from Tiede 501. His mother is Jitske Frederik H., a stalmare from Brandes 345. Breeder is Havenman from Noordbergem and the owner S. van der Veen from Rottevallen. And Piekes comes from downline 49. His height at Breeders is 1,65 meter and he has a kinship from 18.4%. En nummer 48, Pax Jede, een 3-jarige zoon van Mees 497. Moeder is Eke Marieke, een Kroon Sport Triple A-merrie van Tjalke 397. Fokker is Stal Jede uit Vledder en eigenaar SD Stables uit Mierlo. En Pax komt uit stam 46, heeft een verwantschap van 17,7% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 48, Pax Jede, a 3-year-old son from Mees 497. His mother is Eke Marieke. She is a Crown Sport Triple A mare from Tjalke 397. His breeder is Stal Jede from Vledder and owner SD Stables from Mierlo. Pax comes from downline 46. His height at Breeders is 1,64 meter and he has a kinship from 17.7%. Jullie mogen bij E, B door een S van de hand veranderen.
En bij C op de grote volte overgangen eraf, stap, stap eraf. Mag u nog wat meer rust in de stap krijgen, Christina, tussendoor. En Demi mag nog een keer overgang maken naar stap. Oké. En weer aandraven en hoefslag volgen. Volgende lange zijde midden draf verruimen. En dan, ja, goed zo. Maak even een volte. Als Christina even een volte maakt, kleine volte, lukt dat, denk je? Wend maar even af, Christina. Christina? Of heb ik de verkeerde te pakken? Is mijn geluid uit? Jullie moeten even ruimte tussen elkaar, dat heb je nu wel in ieder geval. Ja, en dan midden draf verruimen. Ja, geeft niet, geeft niks. Wend maar af. Wend maar af en dan gaan we bij C grote volte galop. Goed zo. Goed zo, Christina. Ja. Christina ook galop. En dan Demi hoefslag volgen alvast. Mag wel hoor, ja. Mogen we in een draf overgaan. En bij E, B grote volte hals laten strekken. Nog een beetje meer zakken, Demi. Ja, prima. Die kant mag hij op zakken. En in stap overgaan. Kijk maar of je hem nog een beetje langer kan krijgen in de hals, Christina. Is nog maar... Ja, Christina, hè? Ja, een beetje langer in de hals. Zo, een beetje zakken en dan dat hij nog wat meer rust krijgt in die stap. Rust in de beweging, dus hij hoeft niet langzamer te stappen, maar meer rust in de beweging. Goed, mogen we de teugels weer op maat maken. Aandraven, door een S van de hand veranderen. Door een S van de hand veranderen. Hè? Demi, ga je door een S van de hand veranderen?
En dan bij C grote volt en galop rechts. Grote volte, galop. Hoefslag volgen. En dan mogen jullie in draf overgaan. En draf overgaan. En in stap. En belonen en vrije teugel. Dank jullie wel. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 9. Daarin is binnengekomen nummer 31, Sietse van HMV. Hij wordt gereden door Marijke Boelen en zij draagt de oranje band. En nummer 63, Jensen van de Terpen, gereden door Bionne van der Land. En zij draagt de gele band. Heel veel succes, dames.
Nummer 31, Sietse van HMV, een 3-jarige zoon van Arend 515. Moeder is Juffrouw P, een ster A-merrie van Sipke 450. Fokker is Friesenstal van HMV uit Olst en eigenaar ID Zwaga Bruggen uit Gorredijk. De Sietse komt uit stam 163, heeft een verwantschap van 17,3% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 31, Sietse van HMV. A 3-year-old son from Arends, 515. His mother is Juffrouw P, a star A-mare from Sipke 450. His breeder is Friesenstal van HMV from Olst. And owner Mrs. Zwaga Bruggen from Gorredijk. The Sietse comes from dam line 163. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship from 17.3%. En met 63 Jensen van der Terpen, een 5-jarige zoon van Tiemen 503. Moeder is Mona Lise van der Terpen, een stermerrie van Tjalbert 460. Fokker en eigenaar is R.J. Rienstra uit Wommels. Jensen komt uit stam 61, heeft een verwantschap van 18,4% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 63, Jensen van der Terpen. A 5-year-old son from Tiemen 503. His mother is Mona Lise van der Terpen, a starmare from Tjalbert 460. His breeder and owner is Mr. Rienstra from Wommels. Jensen comes from dam line 61. His height at withers is 1,66 meter and he has a kinship from 18.4%. Gaan we bij C een grote volte, overgangen, draf, stap, stap, draf. Dat wordt beter, Bionne. Mag je nog meer kijken of je die neus eruit kan rijden. Zo. Dat je hem nog meer daar, openen in die hals. Openen. En een overgang maken, een stap. Daar naartoe, Bionne, in die hals. En dan weer aandraven. En dan doen we dat nog een keer. Daar beter in die hals, Bionne, en daar mee blijven. Kijk of je hem daarvoor kan houden, hè. Rijk ook een overgang maken, nog een keer naar stap en dan weer aandraven. Oké, aandraven en dan zo hoefslag volgen. Ja, hoefslag volgen. En op de lange zijde F midden eraf. En daar bij H nog een keer midden eraf. Ja, goed zo Marijke. Goed. Geeft niet, hindert niet. Ik kan het zo nog een keer doen. En naar voren denken, Bionne, goed zo, dat is beter. Daar is betere lengte aan de voorkant, goed zo. Marijke nog 1 keer en daarna grote volte bij C. Denk maar naar voren, Bionne. Geef eens een beetje meer teugel. En dan naar voren denken. Ja. Kijk eens, meer daar. Van je afrijden. Grote volte in galop. En een Marijke hoefslag. Even uit elkaar gaan rijden.
Bionne maakt nog even een volte. Marijke hoefslag volgen, ja. En Bionne mag kijken of je hem iets meer voorwaarts kan laten lopen. En dan zelf een beetje meer meezitten naar voren. Handen een beetje meer naar voren. Zo, ja. Meer meezitten en meer sprong naar voren laten maken. Ja, goed zo. Goed zo. Marijke mag in draf, grote volte. Bionne nog even doorgalopperen. Meezitten. Meezitten naar voren. Goed. En in draf overgaan bij B, grote volte hals trekken. Goed zo, Marijke. Goed, Marijke, dan mag je nog ietsje rustiger worden in het ritme. Halstrek is op zich heel goed. Dan mag hij hoeft niet langzamer. Ik snap dat dat zo 1, 2, 3 niet voor elkaar te krijgen is. Zo, ja. Goed, goed. Goed zo, Bionne. Daar gaat hij meer naar halstrekken toe. En in stap overgaan. Dat is een beter ritme, Marijke, hoor. Ja. Kijk maar of je meer lengte in de hals kan krijgen in die stap, Marijke. En dat ja, lager hoeft niet. Moet functioneel zijn. Goed zo, Bionne, dat wordt beter in de hals. Verbinding naar voren houden, Marijke. En dan is het even iets makkelijker als je een volte daarin rijdt om die stap zo te doen. Goed zo, Bionne. Daar wordt lengte in de hals. En jullie mogen de teugels op maat maken, aandraven. En door een S van de hand veranderen. Bionne door een S van de hand veranderen, ja, Marijke ook. En dan bij C, grote volte, galop rechts. Goed, Marijke, goed. Je mag wel galop rechts, Bionne. Ja, Marijke ook hoefslag volgen. En probeer lengte in dit frame te krijgen, dat hij meer ruimer gaat springen. Goed. De hals nog een beetje uitleggen. Goed zo, Bionne. Dat is beter, Marijke. De meer ruimte krijgt in zijn bovenlijnen en in de sprong. Jullie mogen in draf overgaan. En in stap overgaan. En de hals lang laten. Vrije teugel. Dank jullie wel.
En dan zijn we alweer toegekomen aan de presentatie van groep nummer 10. Dat is de laatste groep voor de eerste pauze. En daarin zijn binnengekomen nummer 36, Keizer, gereden door Sabine van der Loenhorst. Zij draagt de oranje band. En nummer 7, Romke van de Arebehoeve, gereden door Jacob van der Heijden. En hij draagt de gele band. Heel veel succes. En nummer 7, Romke van de Arebehoeve, een 3-jarige zoon van Johannes, 484. Moeder is Wietske Kuhne van de Arebehoeve, een stermerrie van Hette, 481. Fokker is R. Arends uit Bijlen en eigenaar HNF van Rossum uit Marenkessel. En Romke komt uit stam 120, heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,62 meter. Number 7, Romke van de Arebehoeve, a 3-year-old son from Johannes 484. Mother is Wietske Kuhne van de Arebehoeve, a starmare from Hette 481. Breeder is Arends from Bijlen en the owner van Rossum from Marenkessel. En Romke komt from damline 120. His height at Breeders is 1,62 meter and he has a kinship from 18.2%. En nummer 36, Keizer, een 3-jarige zoon van Boet, 516. Moeder is Noor van Visser, een stermerrie van Maurus, 441. Fokker is K. Nielsen uit Suns en eigenaar P&M Tank uit Vragender. Keizer komt uit stam 36, heeft een verwantschap van 17,9% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 36, Keizer, a 3-year-old son from Boet 516. His mother is Noor van Visser. She is a starmare from Maurus 441. Breeder is Nielsen from Suns and the owner P&M Tank from Vragender. Keizer comes from damline 36. His height at Breeders is 1,61 meter and he has a kinship from 17.9%. Huh? Ja. Bij C grote volte, handen laag, Sabine. Zachter in je handen. Sabine? Oh, dat ga je niet doen. Ga maar in stap. Sabine, ga maar in stap. Ga je dat niet doen? Nee, ik wil dat je je handen losser doet en lager. Minder strak aan zijn hoofd. Ja, als je dat gaat doen. Want we gaan minder strak rijden. Mag een overgang maken naar draf, ja. Overgang weer maken naar stap. Weer een overgang naar stap. En we doen het nog een keer. En we gaan aan de hoefslag volgen. Hoefslag volgen in draf. En de volgende lange zijde F middendraf.
Goed zo, Jacob. Goed zo, denk aan ruimer. Volgende lange zijde nog een keer. Geef niks, Sabine, hindert helemaal niks. Doe het nog een keer. Mag je wel even een volte draaien. Stil verbinding houden. Denk aan ruimer. Goed zo. Goed, Sabine. Geef niks. Grote volte. Hals laten strekken. Meer hals laten strekken, Jacob. Sabine ook. Mag meer de hals laten dalen. Meer die hals laten dalen en uitleggen. Jacob mag de teugels weer op maat maken. En dan gaan we de hoefslag volgen. En bij zegel op links. Goed zo, Jacob. Goed, Sabine. Goed zo. Jullie mogen in draf overgaan. En dan op de grote volt hier BE in stap overgaan. En in stap overgaan. Goed zo, Jacob. Kijk maar of je meer kan laten dalen en lengte in die hals, Sabine, voor die stap. Ja, precies. Die kant mag hij nog meer op. En dan mag hij nog meer rek over die bovenlijnen nog mooier die rug gaan gebruiken. Goed zo, Sabine. Ja. Ja, dat is mooi lengte in het frame, Jacob. Goed zo. Goed, mooi stil aan de hand. Prima. Jullie mogen teugels op maat maken, in draf gaan en door een S van hand veranderen. Grote volte, aangalopperen. Hoefslag volgen, Jacob, hè? Ja, en dat Sabine ook hoefslag volgen. Goed zo. Geef niet, Sabine. Gewoon rustig opnieuw. Ga maar rustig. Goed zo. Prima. Goed, Jacob. Mooi, Sabine. Goed zo.
We gaan in draf. Prima. En in stap overgaan. Dank jullie wel. En dat was de presentatie van groep nummer 10. Dat betekent dat we toe zijn gekomen aan de eerste korte pauze. De jury zal de eigenaren van groep nummer 10 eerst nog even bijpraten. En dan houden we een kwartiertje pauze aan, waarmee we ongeveer rond de klok van 11:10 weer het programma zullen vervolgen. Dus dan lopen we ietsjes in op het programma. Graag tot zo.
En het is inmiddels 11:10 en dat betekent dat wij verder gaan met de presentatie van groep nummer 6. Daarin komen we binnen nummer 26, Rescue van de Demro Stables. Gereden door Demi van Huis en zij draagt een gele band. En nummer 28, Ritske van Oosterijn, gereden door Jelmer Ketelaar en hij draagt de oranje band. Heel veel succes! Nummer 26, Rescue van de Demro Stables. Een 3-jarige zoon van Menne, 496. Moeder is Bindi van de Demro Stables. Zij is een ster sport dubbel A-merrie van Deutschen 420. Fokker en eigenaar is Demro Stables uit Mierlo. Rescue komt uit stam 50. Heeft een verwantschap van 17,55% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 26. Rescue van de Demro Stables. A 3-year-old son from Menne 496. His mother is Bindi van de Demro Stables and she is a star sport double A mare from Deutschen 420. His breeder and owner is Demro Stables from Mierlo. Rescue comes from dam line 50. His height at withers is 1,66 m and he has a kinship from 17,55%. En nummer 28, Ritske van Oosterijn, een 3-jarige zoon van Wieboud 511. Moeder is Saapke van Mitsheide, een stermerrie van Rindert 406. Fokker en eigenaar is T.J. Langhoutbos uit Wielsriep. Ritske komt uit stam 99, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,59 meter. Nummer 28, Ritske van Oosterijn. A 3-year-old son from Wieboud 511. His mother is Saapke van Mitsheide. She's a star mare from Rindert 406. His breeder and owner is Mrs. Langhoutbos from Wielsriep. Ritske comes from dam line 99. His height at withers is 1,59 meter and he has a kinship from 17,2%. Meer lengte in de hals. Denk naar voren. Denk maar naar voren. Nog een keer naar voren rijden, Demi. Kom op de grote volte, Jelmer. Sorry, door een S van hand veranderen. Demi ook door een S van hand veranderen. En daarna bij C op de grote volte. Hier op de grote volte komen, Jelmer. Bij C. Blijven draven hoor. Jelmer? Eerst even blijven draven. Doe hem daar maar. Ja, oké. Dan gaan jullie de overgangen draf, stap maken, stap, draf. Ga je gang. Je mag wat directer je overgang maken. Dus minder terugrijden de draf en dan normaal draven en dan een overgang stap. Nog een keer Demi. Jelmer nog een keer en in stap. Ja, die is al beter. Nog een keer aandraven en dan de hoefslag volgen. En aan de volgende lange zijde middendraf.
Mag Jelmer beginnen? Denk naar voren. Volgende lange zijde nog een keer, Jelmer. Demi nog een keer en dan mag Jelmer bij C op de grote volte nagel op links. Ja, goed zo Jelmer. Dat geeft niet. Bij C grote volte galop links. Goed zo, Demi. Mag je een overgang naar draf maken zometeen, Jelmer. En Demi ook. En dan grote volte, E, B, hals strekken. Goed zo, Demi. Goed zo. Mag hij nog een beetje naar voren met de neus? Hij gaat in ieder geval zakken. En daalt. En mag nog iets meer die neus eruit. Goed zo. Jelmer meer hals strekken. Ja, die kant op. En kijk maar dat hij langer wil worden in die hals. Goed zo, Demi. Mag je Demi een overgang maken naar stap. Jelmer nog iets meer hals strekken. En in stap. Even op de grote volte stappen. Jelmer mag denken aan wat meer rust in de stap zonder langzamer te gaan. Dus rust en ruim. Ja. Goed zo, Demi. Ja. Ook nog wat meer rust in die stap, maar wel voorwaarts blijven denken. Goed zo, Jelmer, die kant op. En dan de neus nog een beetje uit. Hij wil de hals nu laten zakken en nou de neus er nog een beetje uit. En waar ga je naartoe? Je mag aan gaan draven en daarna door een S van de hand veranderen. Demi mag ook aandraven hè? En dan door een S van de hand veranderen. Draag maar aan, Jelmer, sorry. Meteen licht rijden, voorwaarts denken. Ja, dan bij C grote volte, galop links. Sorry, nee, eerst door een S van de hand veranderen. Je brengt me in de war. Kom maar hier op de volte. Hé, niet doen. Ja, jij. Goed zo, Demi. Jelmer ook galop. Goed.
Goed zo, Demi. Ja, dan mogen jullie een draf overgaan. Goed, Jelme. En in stap overgaan. En dan mogen jullie lang laten belonen. Dank jullie wel. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 12. Daarin zijn binnengekomen nummer 5, Sidon W., gereden door Merle Veurink. Zij draagt de oranje band. En nummer 8, Redbad S. van den Hoed, gereden door Jacob van der Heijden. En hij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 5, Sidon W., een 3-jarige zoon van Waander 512. Moeder is Reza van der Stoven, een stermerrie van Timon 456. Fokker is A. Wink uit Elehuizen en eigenaar Stoeterij Friese Visser en mevrouw M. Veurink uit Drachten. En Sidon komt uit stam 2, heeft een verwantschap van 17,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 5, Sidon W., a 3-year-old son of Waander 512. His mother is Reza van der Stoven, a star mare from Timon 456. Breeder is Wink van Elehuizen en owner Stoeterij Friese Visser en Mrs. M. Veurink from Drachten. Sidon comes from downline 2. His height at British is 1,64 meter and he has a kinship from 17.3%. Nummer 8 is Redbad S. van den Hoed, een 3-jarige zoon van Bastiaan 510. Moeder is Indira van den Hoed. Zij is een stermerrie van Tjalke 397. Fokker is O. Sipera uit Sint-Nicolaasga
En eigenaren W.E. Lokhorst uit Edeveen en T. Volmer uit Lunteren. En Redpad komt uit stam 25, heeft een schofthoogte van 1,59 meter en een verwantschap van 17,7%. Number 8, Redpad S. van den Hoed. A 3-year-old son from Bastiaan 510. His mother is Indira van den Hoed. She is a star mare from Tjalke 397. Breeder is Sipeda from Sint-Nicolaasga. And the owners Lokhorst from Edeveen and Volmer from Lunteren. Redpad comes from dam line 25. His height at withers is 1,59 meter and he has a kinship from 17.7%. Goed zo. Bij C grote volte. Merle ook bij C grote volte en een overgang drafstap. En stap draf. En dat doen we nog een paar keer. En weer aandraven en dan zo weer stappen op de grote volte, Merle. Hè? En nog een keer naar stap, Merle. En aandraven. Grote volte nog, Merle en dan Jacob ook aandraven. Die mag vast de hoefslag volgen. Jacob begint op de volgende lange zijde draf verruimen. Rij maar door, Merle. Jacob nog een beetje meer lengte in die bovenlijn. Nog een keer zo de volgende lange zijde eraf verruimen. Blijf je licht rijden, Merle. Ja, handen wat lager, ontspannen, zo, goed zo. Prima. Goed. Grote volte bij C alvast, Jacob. En, ja, precies. Goed zo, Merle. En dan ook bij C op de grote volte in galop. Goed. Ja, doorgalopperen, Merle, goed zo. Hoefslag volgen, Jacob. Merle zometeen ook hoefslag volgen. Ja, en dan bij E grote volte in draf overgaan. Ja, halstrek. Merle ook, halstrekken, grote volte. Mag nog meer uitleggen in die hals, Jacob, voor het halstrekken. En langer, dus lager en uitleggen. Merle ook, lager en uitleggen.
Nog meer uitleggen, Jacob. Goed zo, Merle, die kant op en dan nog een heel stukje erbij, hè, lengte. Ja, ja. En in stap overgaan. Goed zo, Jacob. Die lengte die je had, ja, dat is prima. Lengte. En rust. Je hoeft niet langzaam te gaan, maar een beetje rust in die stap. Dat zeg ik tegen Merle, Jacob, hoor. Goed zo. Mogen jullie teugels op maat maken in draf overgaan? Ja, je mag teugels op maat maken in draf overgaan. En dan door een S van hand veranderen. Merle ook door een S van hand veranderen. Jacob zometeen bij C, grote volt en galop rechts. Merle ook galop rechts zo bij C. Goed zo. Geeft niks hoor. Goed, Jacob, nog een beetje meer lengte in de hals. Klein. Ja, daar, zo ja. Goed, mogen jullie in draf overgaan. En in stap. Dank jullie wel.
dan gaan we verder met de groep nummer 13. Daarin mogen binnenkomen nummer 11 en nummer 14. En binnengekomen is nummer 14, Pierk van der Mersken. Hij wordt gereden door Marieke Okkema. En daar komt ook binnen nummer 11, Sjerp van der Simmerdiek. Gereden door Jelmer Ketelaar en hij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 11, Sjerp van der Simmerdiek. Een 3-jarige zoon van Arnold, 471. Moeder is Lukke van het team. Zij is een stermerrie van Gjalt, 426. Fokker en eigenaar is D. van der Boon uit Noordbergen. Sjerp komt uit stam 97, heeft een verwantschap van 16,8% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 11, Sjerp van der Simmerdiek. A 3-year-old son from Arnold, 471. His mother is Lukke van het team. She's a starmare from Gjalt 426. Breeder and owner is Van der Boon from Noordbergen. Sjerp comes from dam line 79. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 16.8%. En nummer 14, Pierk van der Mersken, een 3-jarige zoon van Ulbrand, 502. Moeder is Ela Sterre van der Mersken, een kroon, sport en AAA-merrie van Johannes, 484. Fokker en eigenaar is Age Okkema uit Siegerswoude. En Pierk komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,66% en een schofthoogte van 1,62 meter. Number 14, Pierk van der Mersken, a 3-year-old son from Ulbrand, 502. Mother is Ela Sterre van der Mersken, a crown sport AAA mare from Johannes 484. Breeder and owner is family Age Okkema from Siegerswoude. Pierk comes from downline 50. His height at withers is 1,62 meter. And he has a kinship from 17.66%. Ja, goed zo. Maak me even een volte, Marieke. Iets meer voorwaarts, Jelmer. Ja. Marieke nog een keer naar voren rijden. Jelmer is even genoeg. Marieke nog een keer naar voren. Naar voren, Marieke. Naar voren, naar voren. Ja. Laat nog maar een beetje meer lopen. Goed. Jelmer is genoeg, die mag door Nes van de hand veranderen. Marieke denkt nog iets meer naar voren toe. Ja, goed. Goed, genoeg. Door een S van de hand veranderen, Jelmer. En Marieke ook. Pleegt hij nou een aanslag op mij of...
Goed, bij C grote volte, overgangen, draf, stap en stap, draf. Rustig laten stappen. Goed zo, Marieke. Nog een keer een overgang, stap, draf, draf, stap. Denk aan ruimte in die stap, Jelmer. Rust en ruimte, zuiverheid. Goed zo, Marieke. Mogen u weer aandraven. En dan op de volgende lange zijde weer de draf verruimen. Denk maar meer aan naar voren, Jelmer. Ja, goed. Meer naar voren denken, Marieke. Jij maar naar voren, nog een beetje meer. Ja, zo. Klein beetje terug. Geeft niet. Langzaam. Even vol te maken, Marieke. En dan zo opnieuw. Ja. Goed zo, Jelmer. Naar voren, Marieke. Naar voren. Zo, ja. Goed, gewoon draven. Bij E grote volte, of sorry, bij C grote volte en dan galop links. Weer bij mij, Jelmer. Ja, uitslag volgen. Ja, hè? Goed, mogen jullie in draf overgaan? Op de grote volte de hals laten strekken. Grote volte hals laten strekken, Marieke ook. Daar moet je echt de hals laten dalen, uitleggen. Marieke ietsje langzamer draven. En dan die hals uitleggen, hier op de grote volte, ja. Die langer in de hals worden. Jelmer ook, moet meer hals uitleggen. Ik geef jullie nog even de tijd om die hals uit te leggen. Ja, Marieke, die kant op. Meer. Ja, dan mag die meer naartoe. Langer laat in die hals, Jelmer. Zakken en langer. Echt meer uit gaan leggen. Blijven draven. Eerst hals trekken, Jelmer. Jelmer, draven, hals trekken. Marieke, ook even nog draven, hals trekken. Moet meer uitleggen, meer die hals in je hand laten zakken. Draaf maar aan. Zakken, uitleggen. Ja, ja, Marieke, die kant op. En instap. Ja, ja, die kant op, Marieke.
Zie je, daar heeft hij net even nodig en dat kan nog meer, maar daar is het begin. Marieke mag stappen, sorry. Ja. Ik zou, Marieke, dat beste stuk daar mag je uit gaan bouwen. Nog ook in die stap langer in de hals, Marieke, dat hij die rug mooier kan gaan gebruiken. Lengte in die hals. Langer uitleggen. Het is op de volt iets makkelijker, Marieke, om te doen hoor. Leg hem maar uit. Zet hem op de volte, grote volte. Ja, langer in die... Goed zo, Marieke, die kant mag die op. En dan nog meer dat uitbouwen. Mogen u teugels op maat maken, in draf overgaan, door een S van hand veranderen. Eerst draven, dan door een S van hand veranderen. Draaf maar aan, Marieke, hoor. Jelme door een S van hand veranderen. Bij C, grote volte in galop. Marieke ook, grote volte daar in galop. En Jelmer mag in draf. Goed zo, Marieke. Goed zo. Ja. En Jelmer mag stappen en belonen. Ja. Heel even draven, Marieke, en dan de overgang naar stap. En stap. Je mag stappen, Marieke, hè? Dank jullie wel.
En dan gaan we verder met het programma en de presentatie van groep nummer 14. Daarin komt binnen nummer 33 Pieter van der Meijkade, gereden door Demi van Huis. Zij draagt de oranje band. En nummer 59 Niels P.J., gereden door Kenna Bakker. Zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 33, Pieter van der Meijkade, een 3-jarige zoon van Willem, 508. Moeder is Dina, zij is een stermerrie van Nane, 492. Fokker en eigenaar is W.E. Lokhorst uit Edeveen. En Pieter komt uit stam 25, heeft een verwantschap van 18,6% en een schofthoogte van 1,62 meter. Number 33, Pieter van der Meijkade, a 3-year-old son from Willem, 508. Mother is Dina, she's a star mare from Nane, 492. Breeder and owner is Mr. Lokhorst from Edeveen. Peter comes from downline 25, his height at withers is 1,62 meter, and he has a kinship from 18,6%. En nummer 59, Niels P.J., een 4-jarige zoon van Marcus, 491. Moeder is Amanda Z, een model AA-merrie van Norbert, 444. Fokker en eigenaren zijn mevrouw Van der Ark en meneer Wijbenga uit Oud-Woude. Niels komt uit stam 139, heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,77 meter. Number 59, Niels P.J., a 4-year-old son from Marcus, 491. Mother is Amanda Z, een model AA-mare from Norbert, 444. Breeder and owners are Mrs. Van der Ark and Mr. Wijmenga from Oud-Woude. Niels comes from dam line 139. His height at withers is 1,70 meter and he has a kinship from 18,2%. Demi Doornes van hand veranderen. Kunnen handen laag naar voren denken. Naar voren. Goed. Bij C grote volte overgang draf, stap, stap, draf. En nog aandraven en dan zo weer een keer. Mag je wel ietsje rustiger aandraven, Demi. Licht rijden kennen, ja. En weer een overgang maken naar stap. En weer aandraven. En dan mag Demi van Soefslag volgen. Volgende lange zijde midden eraf, Demi. We kennen ook volgende lange zijde midden eraf. Wat meer ontspannen in je handen, Kenna. Wat vrijer laten, zo ja. Contact houden, maar wel vrijer laten.
Demi, nog een keer naar voren en dan naar voren rijden. En, ja. Goed. Kenna. Mogen we een grote volte komen? Of, sorry, hoefslag vol. We gaan eerst galop. Bij C. Dus grote volte en dan galop. Ja, mag Demi in draf overgaan. En dan grote volte bij B. Kenna ook in draf overgaan. Grote volte bij B. En de hals laten strekken. Goed zo. Goed zo, Demi. Dan gaat hij, wil hij in ieder geval gelijk zakken in die hals. En die hals in je hand leggen. Goed zo. Ja, dat is mooi. Kenna nog een beetje meer. Hij gaat dan wel de richting op, die kant op. Ja, prima. Mag nog meer die kant op. Eerst nog een keertje ietsje ronder en dan nog een keer uitleggen. Dus een klein beetje ronder en dan nog een keer uitleggen. Goed zo. Ja, geeft niet. Nog een keer. Buitenteugel ook lossen. Ontspannender. Ja, goed. Goed. Heel goed. Prima. Prima. En in stap. Goed, Kenna. Ja. En in stap. Goed, dat is in ieder geval lengte in het frame kennen. Dan mag je kijken of je in die stap nog wat rust kan krijgen. Dus wel voorwaarts blijven denken, maar rust. En de lengte in het frame is prima. Rust en ruimte. Goed, mogen we teugels op maat maken, in draf overgaan. Door een S van hand veranderen. En dan mag je bij C een grote volte en dan galop rechts. Goed zo, Kenna. Goed. Goed zo.
Ja, dank jullie wel. Jullie mogen in draf overgaan. En in stap. En belonen. En lang laten. En dan mag binnenkomen nummer 15, dat zijn nummer 9, groep nummer 15, dat zijn nummer 29 en nummer 68. De ene laatste groep voor de volgende pauze. Groep nummer 15. Daarin zijn binnengekomen nummer 29, Pelle van Stal de Koggen, gereden door Tess Dedden en zij draagt de oranje band. En nummer 68, Mijne van Jormelene, gereden door Jacob van der Heijden en hij draagt de oranje band. Heel veel succes! Nummer 29, Pelle van Stal de Koggen, een 3-jarige zoon van Marcus, 491. Moeder is Foke van Daldloop, een ster sportmerrie van Jerke, 434. Fokker en eigenaar is SNE Hermes Pesman uit Middenmeer. Pelle komt uit stam 115, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,62 meter. Number 29, Pelle van Stal de Koggen, a 3-year-old son from Marcus, 491. His mother is Foke van Daldloop, a star sport mare from Jerke, 434. His breeder and owner is Mrs. Hermes Pestman from Middenmeer. Pelle comes from Danline 115. His height at withers is 1,62 meter and he has a kinship from 18,3%. En nummer 68, Mijne van de Jormelene, ingestroomd vanuit de herkansing. Een 4-jarige zoon van Jurre, 495. Moeder is Lutske H. Een ster preferente merrie van Wopke, 403. Fokker en eigenaar is R. van de Hoek uit Cubaert. Mijne komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,94% en een schofthoogte van 1,67 meter. Number 68, Mijne van Jormelene, a 4-year-old son from Jurre, 495. Mother is Lutske H, a star preferent mare from Wopke, 403.
Breeder and owner is Mr. van der Hoek from Cubaert. Miner comes from dam line 50. His height at withers is 1 meter 67. And he has a kinship from 17.94%. Volgende zijn de voorbeelden. Dus je mag meer naar boven, niet naar boven. Ja, dan krijg je nog op de zijkant op de volgende zijde. Tesla naar voren rijden. Eraf verruimen. Ja, dan mag je weer eens doen. Ja, wel. Ja, goed. Goed, naar boven rijden. Tesla weer naar voren rijden en tegenaan verruimen. Denk naar voren, kijk naar voren, verruimen. Ja, dus doorrijden. Grote volgende jaar over dat nog links. Ja, dan staat volgende vast. Tesla voor voorop. Zak in de hals een beetje. Heeft niet. Goed. En dan mogen jullie draven, grote volte. En de hals laten strekken. Mag nog meer die richting op Jacob. De tendens is er. En nu nog uitbouwen naar meer. Ja. Tess ook hals trekken. Ja, moet hij meer tendens die hals neer willen leggen in je hand.
En uitleggen. Ja, daar kan je niks aan doen dat dat net gebeurt daarbuiten. Even rust. En nog een keer stil contact. En uitleggen. Jacob mag geen stap overgaan. Tess? Hij mag meer hals trekken. En als hij daar kijkt, dan kan je niks aan doen dat daar geluid is van andere paarden. Maar op dat stuk zou hij echt de hals moeten kunnen strekken. Kijk maar wat hij kan. Laat me losser. Laat me vrijer. Kijk maar wat hij doet. Ja? Ja? Goed, doe maar door even een stukje. En nog een keer. Nog een keer langer laten. Kijk maar wat hij doet. Ja, zou hij eigenlijk veel meer hals moeten willen strekken. Mag geen stap overgaan. Ook hier in de hals laten zakken en uitleggen. Tess. Goed zo, Jacob. Ja, dat deed hij al een stukje, Tess. Daar mag hij nog meer naartoe. Nog meer uitleggen. Een beetje laten dalen in die hals. Goed, mogen jullie teugels op maat maken en aandraven. Dan door een S van hand veranderen. En op de grote volte galop. Ja. Galop, Tess. Geeft niet, mag je rustig opnieuw doen. Voorwaarts denken, doorrijden naar galop. Doorrijden naar galop. Jacob mag gaan draven. Ja, goed zo, Tess. Naar voren, naar voren, naar voren, naar voren. Naar voren denken, doorgalopperen. Niet doen, Jacob. Nee. Nee. Jacob mag in stap overgaan. Tess nog even doorgalopperen. Voorwaarts denken, Tess. Goed. En dan een overgang maken naar draf. En in stap. Ja, dank jullie wel.
En dan zijn we toegekomen aan de laatste groep voor de pauze. Dat is groep nummer 16. Daarin is al binnengekomen nummer 47, Rijdse van der Polen, gereden door Merle Veurink. En wij wachten nog op nummer 30, Siebren van Lapinenburg, gereden door Jelmer Ketelaar. En daar komt ook nummer 30 binnen, Siebren van Lapinenburg met Jelmer Ketelaar. Heel veel succes! Nummer 30, Siebren van Lapinenburg, een 3-jarige zoon van Teun 505. Moeder is Amarens van Lapinenburg en zij is een model, triple A-merrie van Johannes 484. Fokker en eigenaar zijn JJH Boot en JPW Boot uit Hillegom. Siebren komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,68 meter. Number 30, Siebren van Lapinenburg, a 3-year-old son from Teun 505. Mother is Amarens van Lapinenburg. She is a model triple A mare from Johannes 484. Breeder and owners are Mr. Boat and Mr. Boat from Hillegom. Siebren comes from downline 50. His height at withers is 1,68 meter and he has a kinship from 18,5%. Nummer 47, Rijdse van der Polen, een 3-jarige zoon van Waander 512. Moeder is Afke van der Polen en zij is een stermerrie van Uldrik 457. Fokker is mevrouw Annema Hoekstra uit Hoornse Zwaag en eigenaren Stoeterij Friese Visser en mevrouw Veurink uit Drachten. Rijdse komt uit stam 103, heeft een verwantschap van 17,5% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 47, Rijdse van der Polen, a 3-year-old son from Waander 512. His mother is Afke van der Polen. She is a star mare from Uldrik 457. Breeder is Mrs. Annema Hoekstra from Hoornse Zwaag. And the owners Stoeterij Friese Visser and Mrs. Veurink from Drachten. Rijdse comes from downline 103. His height at withers is 1,66 meter. And he has a kinship from 17,5%. Mag goed. Ga maar afwenden en dan ga je bij C een grote volte. Je mag hem ook wel ietsje hier neerleggen hoor, zodat het makkelijker is die volte. En dan mag je overgang maken naar stap. En weer aandraven. En dan nog een keer draven, stappen, stappen, draven. En in stap. En stap. Goed gedaan. Volgende keer mag die ietsje vloeiender. Nog een keer. En eraf. Nou, eerst kijken dat hij een klein beetje kan ontspannen en dan weer stappen. En stap.
Ja, draaf maar aan de hoefslag volgen. Maak even een grote volte en dan ga je zo de hoefslag volgen. Even een grote volte. Hoefslag volgen. Dan mag je op de volgende lange zijde naar voren rijden. Eraf verruimen. Goed. Goed. Volgende lange zijde nog een keer. En dan mag je hier op de grote volte komen, Merle. En de hals laten strekken. Goed denken aan zakken en uitleggen. Ja. Ja, goed zo. Goed zo. Ja, nog een keer. Dan gaan we verder. Jawel, het begin is er. Goed. Links contact houden. Goed zo. Ja. En instap. Ja. Voor het hele echte halstrekken mag die straks nog meer dalen. Maar het begin is er hoor, Merle. En zeker na wat hij net aan spanning had, zo daar. Zo, dus even blijven stappen. Mag je teugels op maat maken, aandraven, door een S van hand veranderen. Eerst teugels op maat, aandraven, door een S van hand veranderen. En dan galop. Neem even de tijd, doe rustig opnieuw. Kan nog. Huh? Gaat weg. Je staat in beeld. Nog een keer, Merle. Ja, goed zo. Ga maar rechtuit hoor. Goed zo, laat me lopen. Doorrijden, laat me lopen, laat me lopen, laat me lopen, laat me lopen, laat me lopen. Goed zo. Ga maar draven. En dan gaan we van hand veranderen. Door een S van hand veranderen, sorry. Maakt niet zo heel veel uit. Ja, dan kom je op de grote volte en dan mag je weer galop.
Galop links, hè? Ja, dat had je net ook al gehad, maar dat was op de andere hand. Goed zo. Goed zo, Merle. Ga maar rechtuit, zoveel als kan. Goed, zo mag je draven. En instap. En belonen, dank jullie wel. En bedankt voor de presentatie van groep nummer 16. Dat betekent dat we toe zijn gekomen aan de pauze. Dus we liggen precies op schema. En dat betekent dat wij om 1 uur het programma weer vervolgen. Dus graag tot dan. That was the presentation of group number 16. We will now have a short break of 30 minutes and we'll be back at you around 1 o'clock.
En het is 1 uur en dat betekent dat we verder gaan met het programma. En binnengekomen zijn de hengsten van groep nummer 17. Dat zijn nummer 32, Sybren van der Brink, gereden door Jacob van der Heijden en hij draagt de oranje band. En Sven K., gereden door Brit Muis en zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 32, Sybren van der Brink, een 3-jarige zoon van Mathies 504. Moeder is Amalia van der Brink en zij is een stermerrie van Alwin 469. Fokker is Notenboom Scholte uit Vegelingsoord en eigenaar Stal Chardon te Jorwert. Sybren komt uit stam 138, heeft een verwantschap van 18,6% en een schofthoogte van 1,62 meter. Number 32, Sybren van der Brink, a 3-year-old son from Mathies 504. Mother is Amalia van der Brink, a stalmare from Alwin 469. Breeder is Notenboom Scholte from Vegelingsoord en the owner Stal Chardon from Jorwert. Sybren comes from dam line 138. His height at breeders is 1,62 meter and he has a kinship from 18,6%. En nummer 44, Sven K., een 3-jarige zoon van Auwert, 514. Moeder is Zoe K., een model sport dubbel A-merrie van Bartelen 472. Fokker en eigenaar is H. Kuiper uit Oosterend. Sven komt uit stam 8, heeft een verwantschap van 18,8% en een schofthoogte van 1,60 meter. Number 44, Sven K., a 3-year-old son from Auwert 514. Mother is Zoe K., a model sport double A mare from Bartelen 472. Owner and breeder is Kuiper from Oosterend. Sven comes from dam line 8. His height at breeders is 1,60 meter and he has a kinship from 18,8%. Beetje actiever, goed. Volgende lange zijde nog een keer. En dan mag je wel iets meer risico nemen. Ja. Goed, Brit. En naar voren. Mogen jullie door een S van de hand veranderen bij E? En dan mag je bij C een grote volt en de overgang maken naar stap. En van stap straks weer naar draf. Ja, en weer aandraven hoor. Goed Jacob. Rit nog een keer naar stap. Jacob nog een keer. Ja. Brit weer aandraven. Ja. En dan mogen jullie zo de hoefslag volgen. En op de volgende lange zij draf verruimen.
Goed, Jacob, nog een beetje meer naar voren. Geef niet, hindert niet. Dan mag je best proberen en als het een keer misgaat, dan heb je zo nog een kans. Brit, nog een keer naar voren. Ja. Mag je hem wat vrijer laten aan de voorkant. Goed zo, Jacob. Kom hier op de grote bij C op de grote volte. En dan mogen jullie zo in galop aanspringen. Goed, Brit. Hoefslag volgen. Ja, precies. Mag je hem iets meer door laten springen. Dat is beter, Brit. Nog een overgang maken naar draf. En dan de grote volte bij E, B en de hals laten strekken. Ja, kijk maar of je hem nog meer kan laten zakken, Brit. Stil links aanhouden. Stil, ja. Goed. En dan nog een beetje meer. Ja, die kant op, Jacob. Goed zo. Doe het zo maar even door. Je mag geen stap overgaan. Goed zo, Jacob, die kant op, ja. Ja, die kant op, Brit. Goed zo. Die kant op mag hij op met de hals. Heel goed. Jacob was net ook goed hoor. Nou komt hij wat hoger, maar was net wel goed daar. Goed zo, mooi Brit. Dat is mooi lengte in het lijf. Keurig. Goed, jullie mogen de teugels op maat maken. En dan door een nes van de hand draven, door een nes van de hand veranderen. En dan mogen we bij C op de grote volte en galop rechts aanspringen. Goed, Brit. Goed zo.
En dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. En belonen. Dank jullie wel. Dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 18. Daarin is binnengekomen nummer 37, Richard Utewestereen, gereden door Marike Okkema. Zij draagt de gele band. Daar komt ook binnen nummer 45, Rink Stal de Oergong, gereden door Jelmer Ketelaar. Hij draagt de oranje band. Heel veel succes. Nummer 37, Richard Utewestereen, een 3-jarige zoon van Wieboud 511. Moeder is Vicky van Stallinde, een stermerrie van Wikke 404. Fokker en eigenaar is Kamminga uit de Westereen. Richard komt uit stam 40, heeft een verwantschap van 16,9% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 37, Richard Utewestereen, a 3-year-old son from Wieboud 511. Mother is Vicky van Stallinde, a starmare from Wikke 404. Breeder and owner is Mr. Kamminga from the Westereen. Richard comes from dam line 40. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship from 16,9%. En nummer 45, Rink Stal de Oergong, een 3-jarige zoon van Ulbraan 502. Moeder is Anja Stal de Oergong en zij is een ster preferente merrie van Jerke 434. Fokker en eigenaar is H. Vrieswijk uit Huins. Rink komt uit stam 43, heeft een schofthoogte van 1,62 meter en een verwantschap van 17,6%. Number 45, Rink Stal de Oergong, a 3-year-old son of Ulbran 502. His mother is Anja Stal de Oergong and she is a star preferent mare from Jerke 434.
Breeder and owner is Mr. Vrieswijk from Huins. Rink comes from the line 43. His height at withers is 1,62 m and he has a kinship from 17.6%. Mooi op lengte daar. Ga je het nog halen, de S? Nee, ik wou zeggen, ga je het nog halen, de S? Geeft niet. Jelmer ook door een S van hand veranderen en dan weer een beetje vrijer voorlaten. Vrijer in je hand. En dan mag je bij C op de grote volte. Stilte aan de kant. Kijk, nee, Marieke mij niet gehoord. Marieke, grote volte bij C. Ja, dat komt dat ze aan de kant herrie zitten maken. Jelmer, grote volte ook. En in stap overgaan. En dan de overgangen. Stap, draf, stap. Ja, draaf jullie maar weer aan en dan zometeen nog een keer naar stap op de grote volte blijven. Jelmer nog een keer naar stap. Goed zo, Jelmer. En Marieke weer aandraven. En Jelmer ook. En dan gaan we de hoefslag pas volgen, Jelmer, ja. Goed zo, dat is een mooie overgang. Bij C grote volte en galop, Jelmer. Marieke ook in galop. Goed. Goed zo, Marieke. Ja, mogen jullie in draf en dan op de grote volte komen. BE grote volte en dan de hals laten strekken. Goed zo, Marieke, die kant op. Ja, kijk maar of je nog meer kan. Dat is in ieder geval de richting. En Jelmer ook. En nou moet hij die hals nog uitleggen. Hij wil af en toe wel naar beneden toe, maar dan moet hij nog langer in de hals. Ja, Marieke, die kant op. Ja, goed zo. Ja, prima. Ja, goed zo, Marieke. Goed. Jelmer nog een beetje meer. Marieke maar alvast in stap. Meer uitleggen. Lengte. Laat hem eens langer, Jelmer. Niet korter maken. Zeker voor die stap. Langer laten in de hals. Hoeft niet drukker. Zo, ja. Ja, die kant op. Niet drukker maken, Jelmer. Lengte, rust en ruimte. Doe maar hier een half grote volte zo, Jelmer, en een langer in de hals. De hals uitleggen, dat hij die bovenlijn kan gaan gebruiken.
Ja, die kant op. Dat is beter. Mogen jullie teugels op maat maken? Aandraven. En daarna door een S van hand veranderen. Bij C grote volt en dan galop aanspringen. Ja, volgende keer mag je even wachten dat hij ietsje op een rustiger stuk is met aangalopperen, Jelme. Naar voren denken, Marieke. Naar voren, naar voren, naar voren. Ja, goed zo. Goed, ja, Jelme. Jij maakt je rondjes steeds kleiner, geloof ik, of niet? Nee. Goed zo, Marieke. Jullie mogen gaan draven. En instap. En instap. En belonen en hals laten strekken. Dank jullie wel. Alsjeblieft. En dan gaan we verder met groep nummer 19. Daarin komt binnen nummer 12 Raoul W. van der Pixen, gereden door Kenna Bakker. En zij draagt de gele band. En nummer 18 Rinse van Hielpen, gereden door Frank Kaloos. Zij draagt de oranje band.
Heel veel succes. Nummer 12. Raoul W. van der Pixen. Een 3-jarige zoon van Auwert 514. Moeder is Wiese Dame W. van der Pixen. Een kroon dubbel A-merrie van Pier 448. Fokker en eigenaar is R.E. Weenstra uit Dalen. Raoul komt uit stam 15, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 12, Raoul W. van der Pixen. A 3-year-old son of Auwert 514. Mother is Wiese Dame W. van der Pixen. A crown double A mare from Pier 448. Owner and breeder is Mr. Weinstra from Dalen. Raoul comes from downline 15. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 18,3%. En nummer 18, Rinse van Hielpen, een 3-jarige zoon van Menne 496. Moeder is Wietske van Hielpen, een model, sport en preferente merrie van Onne 376. Fokker en eigenaar is De Vries uit Hindelopen. Rinse komt uit stam 15, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,62 meter. Nummer 18, Rinse van Hielpen, a 3-year-old son of Menne 496. Mother is Wietske van Hielpen, a model, sport, preferent mare from Onne 376. Breeder and owner is Mr. De Vries from Hindelopen. Rinse comes from downline 15. He has a kinship of 18,3% and his height at withers is 1,62 meter. Meer naar voren, Kenna. Rij maar naar voren. Goed, grote. Door een S van hand veranderen bij B en bij E. Franka door een S van de hand veranderen ook zo, hè? Grote fold kennen alvast en dan overgangen stap, eraf, stap. En dan Franka ook overgangen naar stap maken en dan weer draven en weer stappen en weer draven. Mag je nog een keer die overgang doen, Kenna en Franka nog een keer? Nog een keer die stapovergang. Goed. En aandraven, hoefslag volgen. En dan de volgende lange zijde bij F, sorry, draf verruimen. Draf verruimen, Franka, ja. Denk nog maar wat meer naar voren. Goed. Kennen we ook. Denk naar voren. Iets meer. Geeft niet. Franka nog een keer naar voren rijden. Ja, goed zo.
En dan mogen hier op de grote volte komen. De hals laten strekken. Mag je iets langzamer, Franka, en dan de hals laten strekken. Ze mogen beide meer de hals laten zakken en uitleggen, lange hals strekken. Blijf maar op de grote volte, dat is iets makkelijk. Daar gaat die kant op, Kenna, ja. Die kant mag die op en dan meer uitleggen in die hals. Ja, Kenna, goed zo. Die kant. Hij moet het nog makkelijker gaan doen. Het begin is er. En in stap. Ja, dat wordt beter in de hals, Franka. Goed zo. Dan gaat hij ook beter stappen. Ja. Goed zo, Kenna, die kant op. Ja, precies. Mogen u teugels op maat maken, aan gaan draven en de hoefslag volgen. En dan door een S van hand veranderen. Door een S van hand veranderen. Goed zo, dan mag je bij C op de grote volte blijven, Kenna. En daar zo aan galopperen. Geef niet, Kenna, gewoon even opnieuw. Franka ook aangalopperen. Goed zo. Ja, goed zo, Franka. En dan mogen jullie in draf overgaan. En in stap. En belonen. Dank jullie wel.
groep nummer 20. Daarin is binnengekomen nummer 46, Paco van het Lansink, gereden door Shannon van Manen. En nummer 4, Sibren JZ, gereden door Jacob van der Heijden. En hij draagt de oranje band. Heel veel succes. Nummer 4, Sibren JZ. Een 3-jarige zoon van Jurre 495. Moeder is Bente PW. Een stermerrie van Alke 468. Fokker is J.H. Zwart uit de Westereen. En hij is ook eigenaar samen met Stal Chardon te Jorwert. Sibren komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 17,4% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 4, Sibren JZ, a 3-year-old son from Jurre 495. Mother is Bente PW, a star mare from Alke 468. Breeder is Mr. Zwart from the Westereen, and he is also the owner, together with Stal Chardon from Jorwert. Sibren comes from downline 50. His height at Withers is 1,64 meter, and he has a kinship of 17.4%. En nummer 46 is Paco van het Lansink, een 3-jarige zoon van Mathies 504. Moeder is Lopke van het Lansink. Zij is een ster, sport, preferente en prestatiemerrie AAA van Maiko 373. Fokker en eigenaar is M.H. Lohman uit Zwichtelte. Number 46, Paco van het Lansink. A 3-year-old son from Mathies 504. Mother is Lopke van het Lansink. En she is a star sport, preferent, prestatie en AAA mare from Maiko 373. Breeder and owner is Mr. Lohman from Zwichtelte. En Paco comes from downline 8. His height at Withers is 1,66 meter and he has a kinship of 18.1%. Paco komt uit stam 8, heeft een schofthoogte van 1,66 meter en een verwantschap van 18,1%. En nog 1 keer naar voren, Shannon, en dan is het genoeg. Gaan we daarna door Nes van Hand veranderen. Nog 1 keer naar voren. En daarna door Nes van Hand veranderen. Goed zo. Door Nes van Hand veranderen. En dan bij C grote volt. En overgang naar stap. Daar op de grote volt en dan daar overgang een stap eraf. Drafstap. En als hij daar heel druk is, mag je... Shannon ook in stap. En dan zo weer aandraven en dan nog een keer naar stap en nog een keer naar draf. Nog een keer stap. Goed zo. Goed. Ja. En Shannon weer aandraven en hoefslag volgen. Ja. En weer aandraven en hoefslag volgen, Jacob.
Mogen jullie op de volgende lange zijde draf verruimen. Dus draf verruimen zo, Shannon. Goed. Laat me lopen, laat me lopen, laat me lopen. Volgende lange zijde nog een keer. Goed zo, Jacob. En naar voren nog een keer, Shannon. Ja. Goed. En dan mogen jullie bij C, hier bij B op de grote volt en de hals laten strekken. Meer hals trekken alle twee. Echt, die hals uitleggen. Ja, Shannon, die kant op. Prima. Die kant moet het op. Dan kan je niet wat aan doen. Dan is hij even afgeleid. Jacob ook ietsje rustiger draven en meer hals laten strekken. Rust en hals trekken. Ja, er zitten stukjes bij, maar het is een beetje druk om dat te doen. Jullie mogen in stap overgaan. Beetje laten zakken, dalen in de hals, Jelmer, en sorry, Jacob, en dan lengte. Ja, mogen jullie teugels op maat maken, in draf overgaan en door een S van de hand veranderen. En dan zo galop rechts. Mag je wel even vol te maken hoor. Shannon ook zo, galop rechts. Ja, goed. Goed, mogen u in draf overgaan. En in stap. En belonen, dankjewel. Ja, toch. Sorry. Ik zat te denken, ik denk, heb ik nou wel, heb ik nou niet? Nou, pak hem nog even op, we doen de linker galop. Ja, ik twijfelde al.
Netjes hoor, Shannon. Goed, Jacob. Goed. Goed zo, Shannon. Jullie mogen in draf overgaan. En in stap. En nu ben ik niks meer vergeten, toch Jacob of wel? Nou, belonen, dankjewel. En dan komen we alvast binnen de hengsten van groep nummer 21. Dat zijn nummer 10, Ronnik Flantje P, gereden door Corina van der Bunt. En zij draagt de oranje band. En nummer 55, Oets van den Oosterijn, gereden door Jelmer Ketelaar. En hij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 10 is Ronnik Flantje P. Een 3-jarige zoon van Tiemen 503. Moeder is Flantje Kantje P. Een ster dubbel A-merrie van Hessel 480. Fokker is J. Peters uit Hogeloon en eigenaar van Manen uit Kesteren. Ronnik komt uit stam 219. Heeft een verwantschap van 18,5% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 10, Ronnik Flantje P. A 3-year-old son of Tiemen 503. Mother is Flantje Kantje P. A star double A mare from Hessel 480. Breeder is Mr. Peters from Hogeloon and owner van Manen from Kesteren. Ronnik comes from downline 219. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship of 18.5%. En nummer 55 is Oets van den Oosterijn, een 4-jarige zoon van Ulbrand 502. Moeder is Brecht van den Oosterijn en zij is een stermerrie van Hessel 480. Fokker en eigenaar is T.J. Langhoutbos uit Wielsriep. Oets komt uit stam 128, heeft een verwantschap van 17,7% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 55, Oets van den Oosterijn. A 4-year-old son of Ulbran 502. His mother is Brecht van den Oosterijn and she is a star mare from Hessel 480.
breeder and owner is Mrs. Langhout Bos from Wielsriep. Oets comes from down line 128. He has a kinship of 17.7% and his height at the withers is 1 meter 64. Af. Ja, en dan nog een keer, Corine. Jelmer overgangen, stap, draf, draf, stap. Ja, nog een keer. En weer aandraven. En dan mogen jullie hoefslag volgen. Ja, Jelmer ook weer aandraven, hoefslag volgen. En dan de volgende lange zijde F draf verruimen. Ja. Goed, Jelmer. Corine ook draf verruimen. Jelmer nog 1 keer verruimen. Corine ook nog een keer. En dan bij C grote volte galop links. Ja, de hoefslag volgen. Goed, mogen jullie een draf overgaan? En draf overgaan, Jelmer. En dan zo op de grote volte de hals laten strekken. Ja, goed zo. Het begint goed en nou nog uitwerken naar voren toe. Goed, Jelmer, nog een beetje meer. Corina, de hals laten strekken. Ja, die kant op, Jelmer, precies. Daar moet hij naartoe, goed. En dan de neus nog een beetje uit. Corina, meer de hals laten zakken, dalen. En in stap. Dick, Brummel. Is er zo iemand die de mest daar weg kan halen? Ligt net op de hoefslag. Ik kan wel even wachten, deze groep is bijna klaar, maar het is een beetje lastig.
Ja, volgende keer mag je wel op de volte blijven. Jacob, kunnen we ook de stap nog wat mooier beoordelen? Jelmer, sorry. Volgens mij zei ik het verkeerd, hè? Oh, je hebt het toch niet verstaan, dus maakt niet uit. Nou, dankjewel. Ja, ik heb het al zo druk. Dan vergeet ik zo weer een onderdeel. Jullie mogen de teugels op maat maken, aandraven. En denk aan Dick, hè? En dan door een S van hand veranderen. Kom maar vast op de grote volte bij C. En dan wachten we heel erg even tot Dick klaar is. Ja. Kom maar grote volte, Jelmer. En dan galop. Corine mag ook galop, hè? Ja, goed zo. Dankjewel, Dick. Goed zo, Corina. Goed zo. En jullie mogen draven. En in stap overgaan. En belonen. Dank jullie wel. En gaan we verder met de presentatie van groep nummer 22. We liggen precies op schema. Daarin zijn binnengekomen nummer 21,
Sikko van der Kadijk, gereden door Frank Carloos. En zij draagt de gele band. En nummer 34, Sil RS van Top en Twel, gereden door Kenna Bakker en zij draagt de oranje band. Heel veel succes! Nummer 21, Sikko van der Kadijk, een 3-jarige zoon van Teun 505. Moeder is Tooske van der Kadijk, een ster preferente merrie van Jasper 366. Fokker en eigenaar is H. de Boer uit Sint-Johannesga. En Sikko komt uit stam 201, heeft een verwantschap van 17,4% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 21, Sikko van der Kadijk, a 3-year-old son of Mathies of Teun 505. His mother is Tooske van der Kadijk and she is a star preferent mare from Jasper 366. Owner and breeder is Mr. de Boer from St. Johannesga. Sikko comes from Denline 201. His height at withers is 1,66 meter. He has a kinship from 17.4%. En nummer 34, Sil RS van Top en Twel. Een 3-jarige zoon van Ulbe 506. Moeder is Anouk van de Strubbenhof. Een stermerrie van Doeken 287. Fokker is R. Schra en A. Winia uit Oppenhuizen. En de eigenaren L. Hoekstra uit Oosterzee en T. de Boer uit Sint-Johannesga. Sil komt uit stam 34, heeft een schofthoogte van 1,61 meter en een verwantschap van 16,2%. Number 34, Sil RS van Top en Twel. A 3-year-old son from Ulwe 506. Mother is Anouk van de Strubbenhof. She is a star mare from Doeke 287. Breeders are Schra and E. Winia from Oppenhuizen. And the owners Mr. Hoekstra from Oosterzee and Mr. de Boer from Sint Johannesga. Sil comes from Denline 34. His height at withers is 1,61 meter and he has a kinship of 16.2%. Franka. En dan mogen we weer aandraven en de hoefslag volgen. En dan mogen we de draf verruimen op de linkerhand. Ik mocht hij nog wat meer naar voren kant, Franka. Neem een beetje meer risico. En dan laat je maar aan de voorkant een klein beetje vrijer. Ja, nog meer naar voren kennen. Goed, daar. Nog een keer, Franka. Laat me iets meer lopen. Iets meer naar voren. Laat lopen. Niet aantikken en tegenhouden. Naar voren rijden. Zo. Ja, goed. Kom maar hier op de grote volte hals trekken.
Ja, goed zo, die kant op, Kenna. Die kant op. En Franka mag ook nog meer hals trekken. Laat je buitenteugel een klein beetje lossen. Minder strak op je buitenteugel, aan je buitenteugel houden, ja zo. En dan kijken of je nog meer erin wil zakken. Ja. Links ook verbinding houden. Kenna mag nog meer in die hals laten zakken. En nog meer uitleggen. Daar wil hij naar beneden in ieder geval, Frank. En nou nog meer uitleggen in die hals. Door blijven draven. Ja. Uitleggen. Zelfde ritme houden in draf. En dan de hals trekken. Die kant op, ja, Kenna, sorry. Die kant op, Franka. Precies. Dan mag hij nog wel meer gaan doen. Nog meer uitleggen. Ja. En in stap. Nou denk ik dat de linker galop vergeten ben, of niet? Ja. Nou, dat doen we zo dan. Nog even laten stappen. Langer in de hals, Franka. En nou ook nog langer in de hals, nog meer die neus eruit. Ja, die kan op Kenna goed zo. Daar moet hij naartoe. En dan gaat hij in de eerste instantie een beetje sneller stappen, maar als het goed is, dan komt hij zo wel weer in balans. Ja, daar komt hij al. Voel je hem? Goed zo. Ook daarin lengte in het lijf laten krijgen, Franka. Mogen we teugels op maat maken? Blijf eerst even op deze hand. Goed zo, de laatste stuk was heel mooi in de hals, Kenna. En dan gaan we bij C in galop links. Prima. En jullie mogen in draf overgaan. Beide in draf overgaan door een S van de hand veranderen. En dan galop rechts. Galop, ja. Ja, neem even je tijd, geeft niet. Goed zo, Kenna. Goed, mogen jullie draven. En in stap. En belonen. Dank jullie wel.
En dan gaan we verder met groep nummer 23. Daarin zijn binnengekomen nummer 1, Sjoerd van de Friese Pil, gereden door Shannon van Manen. Zij draagt de gele band. En nummer 62, Liekle van Sinada, gereden door Marit Reusien. En zij draagt de oranje band. Heel veel succes! En nummer 1, Sjoerd van de Friese Pil, een 3-jarige zoon van Tiemen 503. Moeder is Doutsen van de Friese Pil. En zij is een stermerrie van Hessel 480. Fokker en eigenaar is W. van den Berg uit Westerbeek. Sjoerd komt uit stam 103, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,61 meter. Number 1, Sjoerd van de Friese Pil, 3-year-old son of Tiemen 503. Mother is Doutsen van de Friese Pil, a star mare from Hessel 480. His owner and breeder is Mr. van den Berg from Westerbeek. Sjoerd comes from dam line 103. His height at breeders is 1,61 meter and he has a kinship of 18.3%. En nummer 62 is Liekle van Sinada, een 5-jarige zoon van Omer 493. Moeder is Mirta van Sinada en zij is een model, preferente, prestatie en triple A-merrie van Beert 411. Fokker is A.S. Oosterbaan uit Opijnde en eigenaar A. Okkema uit Britswerd. Liekle komt uit stam 2, heeft een verwantschap van 17,2% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 62, Liekle van Sinada, a 5-year-old son from Omer 493. His mother is Mirta van Sinada, a model, preferent, prestatie en triple A mare from Beert van 411. His breeder is Mr. Oosterbaan from Opijnde and owner Mr. Okkema from Britswerd. Liekle comes from down line 2. His height at breeders is 1,66 meter and he has a kinship of 17.2%. Aan de kant. Ik weet niet wie daar is, maakt me ook niet uit. En weer aandraven. Oh, het is weer dezelfde. Ik begrijp dat het weer dezelfde is. En nog een keer naar stap. Goed zo. Rust.
En nog een keer naar draf, Shannon. En Marit nog een keer stappen. Shannon mag alvast hoefslag volgen. Ja, goed zo. Hoefslag volgen alle twee. Blijf maar licht rijden in draf, Marit. Het zijn jonge paarden, dus gaan we nog niet zoveel doorzitten. En de volgende lange zijde mag je middendraf verruimen. Het was een beetje laat, maar de zijde is lang. Mag je de volgende keer, Shannon, met iets meer lef naar voren rijden nog. Goed zo, Marit. Dus denk naar voren. Goed. Geef niet, in het niet. Precies voorwaarts blijven en dan nog gewoon nog een keer. Prima. Nog een keer, Shannon, hè? Ja. Goed. En dan bij C grote volte. En dan galop links. Je mag ook om de tafel heen hoor, als het lastig is. Marit ook galopperen. Goed. Mag je nog een beetje vrije laten aan de voorkant, Marit? Ja, beetje. Ja, mogen jullie in draf overgaan. En hier op de volte de hals laten strekken. Ja, Shannon. Goed. Goed, er zitten goede stukjes in. Ga dat maar uitbouwen. Ja, mag je het ook? Die kant op en dan nog langer en meer laten dalen. Goed zo, Shannon. Ja, daarheen, Marit. Goed zo. Ja, Shannon. Goed. Jullie mogen geen stap overgaan. Dan mag je nog wat meer uitbouwen, het hals trekken, want dan gaat de goede kant op. Mogen u teugels op maat maken en aandraven. En dan ook door net van hand veranderen. Ja, ik wou net zeggen, lichtrijden eraf. Die was net op tijd. En dan mag Shannon vast op de grote volte in gelopen. En als hij daar een beetje bang is, mag je wel ietsje deze kant op komen. Het valt mee, denk ik. Ja. Goed voorwaarts denken naar galop. Voorwaarts blijven rijden, Marit. Voorwaarts blijven rijden naar galop. Ja.
Ja, jullie mogen draven. En instap. En belonen, dank jullie wel. En dan zijn we toegekomen aan groep nummer 24. Daarin zijn binnengekomen nummer 2, Storm Aplonia, gereden door Corina van der Bunt. En zij draagt de oranje band. En nummer 61, Ot van Dulven, gereden door Jelmer Ketelaar. Hij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 2, Storm Aplonia. Een 3-jarige zoon van Mathies, 504. Moeder is Tomke van de Vijfsprong en zij is een stermerrie van Bartelen, 472. Fokker is J.J. Lindeman van der Wal uit De Wilp. En eigenaar J.H. van Manen uit Kesteren. Storm komt uit stam 122, heeft een verwantschap van 18,6% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 2, Storm Aplonia. A 3-year-old son of Mathies 504. Mother is Tomke van de Vijfsprong. She is a stalmare from Bartelen 472. His breeder is Lindeman van der Wal from De Wilp. And his owner Van Manen from Kesteren. Storm comes from the line 122. His height at withers is 1,66 meter. And he has a kinship of 18,6%. En nummer 61 is Ot van Dulven. Een 4-jarige zoon van Ulbe, 506. Moeder is Tildau van de Homar. Een kroon sport triple A-merrie van Deutschen 420. Fokker is WPH van Tilburg uit Wijk en Aalburg. En eigenaar familie Agen Okkema uit Siggerswoude. Ot komt uit stam 28, heeft een schofthoogte van 1,69 meter en een verwantschap van 16,24%. Number 61, Ot van Dulven, a 4-year-old son of Ulbe 506. Mother is Tildau van der Homar. And she is a Crown Sport Triple A mare from Deutschen 420. His breeder is van Tilburg from Wijk en Aalburg. And his owner
family Aagokema from Siegerswoude. Ot comes from down line 28. His height at withers is 1 meter 69. And he has a kinship from 16.2%. En weer draven. En dat doen we nog een keer. Ja, je mag hem iets directer rijden, je overgang, Corina. Is wel correct, maar mag wat directer. En nog een keer aandraven en stappen. En stap. Je mag nog een overgang maken naar stap, Jelmer. Goed, en weer aandraven en de hoefslag volgen. Jelmer beginnen volgende lange zijdraf nog meer verruimen. Corina ook, draf meer verruimen. Dat geeft niet, doe het gewoon zo nog een keer. Doe nog maar 1 keer, Jelmer. Goed. Ja, en dan bij C op de grote volte. Overgang naar galop. Was netjes aangegalopeerd, Corine. En dan mogen jullie een draf en op de grote volte hals trekken. Bij BE. Goed zo, Jelmer. Ja, goed zo. Ja, Corina begint te zakken, dan mag je nog een beetje meer lengte erin. Heel goed, Jelmer. Dat gaat echt naar halstrekken toe. Ja, goed zo, Corina. Goed. Blijven doen. Even blijven draven, Jelmer. Als je te lang draaft, dan zeg ik het wel. Licht blijven rijden, Jelmer. En in stap. Ja, dan mag je gaan stappen. En dan doe je het niet. Dan mag je gaan stappen en dan doe je het niet. Die overgang duurt wel erg lang. Ja, dat is gelijk altijd beter in de hals. Ja, mag hij nog meer rek gaan krijgen in die bovenlijn, Corina, voor een nog betere stap.
Mogen jullie teugels op maat maken en aandraven door een S van de hand veranderen. En dan groot volte, galop, aanspringen, daarna hoefslag volgen. En dan mogen jullie in draf overgaan, Corina en Jelmer. En in stap. En belonen, dank jullie wel. En de ene laatste groep voor de volgende pauze. Zijn binnengekomen nummer 13, Sjaak van Hilberalti, gereden door Kenne Bakker en zij draagt de gele band. En nummer 43, Sven van Wetsenbos, gereden door Franka Loos en zij draagt de oranje band. Heel veel succes!
Nummer 13, Sjaak van Hilberalti, een 3-jarige zoon van Teun, 505. Moeder is Amke van een Bromberg, een ster preferente merrie van Dries 421. Fokker en eigenaar is B. Veldhuizen uit Putten. Sjaak komt uit stam 70, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 13, Sjaak van Hilberalti. A 3-year-old son from Teun 505. His mother is Amke van een Bromberg. A star preferent mare from Dries 421. His owner and breeder is Veldhuizen from Putten. Sjaak comes from Dam Line 70. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 18.3%. En nummer 43, Sven van Wetsenbos. Een 3-jarige zoon van Tiemen, 503. Moeder is Lisette van Wetsenbos en zij is een stermerrie van Michiel, 442. Fokker en eigenaar is W.D. Sieswerda uit Harlingen. Sven komt uit stam 15, heeft een verwantschap van 18,1% en zijn schofthoogte is 1,64 meter. Number 43, Sven van Wetsenbos. A 3-year-old son from Tiemen 503. His mother is Lisette van Wetsenbos and she is a star mare from Michiel 442. His owner and breeder is Sieswerda from Harlingen. Sven comes from Dam Line 15. His height at withers is 1,64 meter and he has a kinship from 18.1%. Goed zo kunnen. En nog een keer aandraven en dan hoefslag volgen. En dan mag je de volgende lange zijde, bij H beginnen, midden eraf, verruimen. Kennen ook, hè, volgende lange zijde verruimen. Iets meer voorwaarts, denk ik, Franka, in plaats van naar boven. Ja? Mag je het nog een keer doen, Franka? Meer naar voren denken. Mee blijven naar voren kennen. Ja, grote volte. En galop. Grote volte daar en dan galop. Ja. En dan mag je daarna hoefslag volgen. Als het in de goede galop zit. Ja, goed. Ja, en dan een grote volte de hals laten strekken.
En meer hals trekken. Ja, die kant op, Kenna. Precies. Franka blijven draven en hals trekken. En in stap. De hals trekken verdient nog aandacht, Franka. Dan moet u echt meer nog die kant op. Je mag even wachten met van hand veranderen, Kenna. Gaan zo eerst in draf, dan van hand veranderen en dan de rechtergalop. Ja, dat is beter in de hals. Als je daar met hals trekken in draf ook meer die kant op kan doen, dat zou heel mooi zijn. Jullie mogen teugels op maat maken, aandraven. En dan door een S van de hand veranderen. Bij C grote volte galop. Goed zo, Kenna. En draven. En stap en hals trekken. Ja, dankjewel. Dankjewel. Oh.
Binnengekomen zijn de hengsten van groep nummer 26, de laatste groep voor de volgende pauze. En dat zijn nummer 23, Pepijn van Brabantshof, gereden door Shannon van Manen. Zij draagt de oranje band. En nummer 27, Pije van het Cruise Beemke, gereden door Marit Reusien. Zij draagt de gele band. Veel succes! Nummer 23, Pepijn van Brabantshof, een 3-jarige zoon van Boet 516. Moeder is Jitske van Zorg en Genot, een stermerrie van Norbert 444. Fokker en eigenaar is JGTH Vernooy uit Beuzegem. Pepijn komt uit stam 36, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,68 meter. Number 23, Pepijn van Brabantshof, a 3-year-old son from Boet 516. His mother is Jitske van Zorg en Genot. She is a stalmare from Norbert 444. His breeder and owner is Vernooy from Beuzegem. Pepijn comes from dam line 36. His height at bidders is 1,68 meter and he has a kinship from 18,3%. Nummer 27, Pije van het Cruise Beemke. Een 3-jarige zoon van Menne, 496. Moeder is Lieke van het Cruise Beemke. Zij is een ster sportmerrie van Wiert 409. Fokker en eigenaar A.O. Dekker uit Bakkeveen. Pije komt uit stam 128, heeft een verwantschap van 18,2% en een schofthoogte van 1,65 meter. Number 27, Pije van het Cruise Beemke. A 3-year-old son from Menne 496. Mother is Lieke van het Cruise Beemke. And she is a star sport mare from Weert 409. His breeder and owner is Mr. Dekker from Bakkeveen. Pije comes from downline 128. His height at breeders is 1,65 meter. And he has a kinship from 18,2%. En dan bij C. Grote Volte, draf, stap. En nog een keer draf, stap, Shannon. En weer aandraven. En dan mag je zo naar voren schakelen, de volgende lange zijdes. Kijk naar voren, denk naar voren, Shannon. En nog een keer. Grote Volte in galop.
Ja, mag je in draf overgaan. De grote volte Nummer hals laten 27 strekken. heeft zijn presentatie beëindigd omdat hij niet helemaal regelmatig is op dit moment. Number 27 has ended his presentation for today because he is not a regular at this moment. Ja, die kant op, precies. En ieder stukje wat hij gaat, wat hij wil zakken. En die hand meenemen, is meegenomen. Ja, die kant op. En in stap. Mag je turns op maat maken? Mag je turns op maat maken, Shannon, en dan aandraven door Nes van hand veranderen? En dan mag je bij C in galop. Grote volte bij C en dan mag je zelf even je plek zoeken waar je in galop kunt gaan. Het hoeft namelijk niet, het hoeft echt niet op de letter nog. Goed zo. Probeer hem nog wat vrijer te laten lopen. Ietsje meer voorwaarts denken. Hij hoeft niet harder, maar voorwaarts denken. En lossen. Goed zo, Shannon. En draven. En dan mag je stappen. En dan belonen. Dankjewel, Shannon en Marit. Bedankt voor de presentatie, Shannon. Dat betekent dat we toe zijn gekomen aan de pauze van 15 minuten. Dus dat betekent dat wij om 3:15 het programma weer zullen vervolgen met de laatste groepen. Groep nummer 27 tot en met 31. Dus graag tot zo. This was the last group before the last break. We will now have a break of 15 minutes and then come back to you at 3:15.
En binnengekomen is nummer 65, Gjalt, gereden door Jelmer Ketelaar. Hij draagt de oranje band. En ook nummer 57 is binnengekomen, Nisse T. van de Boppelannen, gereden door Frank Aloos. Zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nisse T. van de Boppelannen, nummer 57, een 4-jarige zoon van Omer 493. Moeder is Els FT. En zij is een kroon, sport, preferente, prestatie en A-merrie van Fabe 348. Fokker is Tjeertsma uit Drogeham en eigenaar T. de Boer uit Sint-Johannesga. Nisse komt uit stam 50, heeft een verwantschap van 16,3% en zijn schofthoogte is 1,65 meter. Nummer 57, Nisse T. van de Boppelannen. A 4-year-old stallion of Omer 493. His mother is Els FT and she is a crown sport preferent prestatie en A-mare from Fabe 348. His breeder is Tjeertsma from Drogeham and his owner Mr. de Boer from St. Johannesga. Nisse comes from downline 50. His height at breeders is 1,65 meter and he has a kinship of 16.3%. En nummer 65 is Gjalt. Een 6-jarige zoon van Bene 476. Moeder is Hinke Trude en zij is een stermerrie van Maurits 437. Fokker is Leijendekker uit Witmarsum en eigenaar P. Okkema uit Witmarsum. Gjalt komt uit stam 25, heeft een verwantschap van 17,6% en een schofthoogte van 1,69 meter. Nummer 65, Gjalt. A star sport stallion, 6 years old from Bene 476. His mother is Hinke Trude and she is a star mare from Maurits 437. His breeder is Leijendekker from Witmarsum and owner Mr. Okkema from Witmarsum. Gjalt comes from downline 25. His height at breeders is 1,69 meter and he has a kinship of 17.6%. Franka. Zo. Jelmer nog een keer verruimen. Denk aan lengte. Er mag meer lengte, minder omhoog en meer lengte. Gaan we door een S van hand veranderen. Bij C overgang maken, draf, stap, stap, draf. Goed zo, Franka. Ja hoor, nog een keer drafstap. Iets. Kijk eens of je de spanning wat af kunt laten vloeien, Jelmer. Dus iets meer daarheen. Zo. Draaf maar weer aan. En dan
In die draf ook kijken dat je de spanning wat af kan laten vloeien. Ik begrijp ook dat hij wat afgeleid is. Daar is hij ook Henks voor natuurlijk. Zo. Goed zo, Jelmer. En weer aandraven. Ja, draaf maar aan, Jelmer. Ja, dan moet je even, maak maar een volte, want ik wilde eigenlijk dat hij op de volgende langzijde ging verruimen. Franka, mag je alvast verruimen? Meer laten lopen, Jelmer. Meer naar voren laten lopen. Mag nog een keer. Goed zo, Franka. Jelmer, denk eens een beetje meer naar voren, minder omhoog. Dus meer naar ruimere passen. Ja. Ja, meer. Goed zo. Ja. Goed zo. C, grote volte, galop. Goed. Franka ook galop. En dan mag Jelmer op de volgende 2 lange zijdes tempo wisselen. Dus verruimen en meer arbeidsgalop. Ja, kan hij nog een beetje langer in de hals. Meer lengte in het frame en ruimer in de sprong. Mag je nog een keer. Dus denk aan lengte in het frame, lengte in de sprong. En Franka mag in draf overgaan. Ja, ja. Goed zo, Jelmer. En dan mag Jelmer ook in draf overgaan. Grote volte en hals laten strekken. Meer uitleg in de hals. Echt meer hals trekken. Ja, die kant op en dan de neus er nog uit. Hoort zo, Jelmer, die kant op en dan de neus eruit. Nog meer lengte. Ja. Goed. Ik denk dat je nog een beetje meer kan. Die kant op. Frank ook, hals trekken. Goed zo, Jelmer. Ja. En dan mag Jelmer vast in stap overgaan. Frank een beetje meer hals trekken. En als hij dat doet, dan mag je een stap. Eerst hals trekken, meer. Ja, die kant op. Doordraven, Franka. Draven blijven en hals trekken. Meer. Meer uitleggen. Ja. Nog een beetje meer. Hij gaat nou de richting op en nou langer in de hals. Ja, zo. Denk aan je rust in stap, Jelmer. Rust. Dus niet langzamer, maar rustiger in zijn ritme. Ja. Vooral rust en dat dit lichaam goed gaat gebruiken. Mag je nog langer in de hals laten, Franka? Goed zo. Dan kan hij een beetje doorademen.
Mogen jullie de teugels op maat maken, aandraven? En de lange zijdes bij F. Verruimen, voorwaarts denken, Jelmer. Ja, Franka, goed zo. Naar voren blijven denken, denk aan ruime, lange passen. Denk maar naar voren, Jelmer. Meer laten gaan. Ik denk dat die Jelmer nog een beetje ruimer kan. Maar dan moet je hem voor een beetje ruimte geven. Ja, goed. Ga maar. Rijden. Naar voren rijden. Ja? Nog een keer. Mag je iets meer risico nog nemen. Deze is al beter. Zo. En rijden. Goed. Bij C overgang naar stap. Stap eraf. Heb ik het? Sorry, die hebben we gehad. Galop links. Ik zat al te denken, dat gaat niet helemaal goed. Galop links. Oh, nou, dan ben ik helemaal de kluts kwijt. Hè? We moeten nog rechts. Sorry. Ja, door een S van hand veranderen, ik ben er weer. Door een S van hand veranderen. En dan galop rechts. Goed zo, Franka. Franka, mag je denken aan iets meer ruimte. Hij hoeft niet heel veel harder, maar meer ruimte. Ja. En dan nog wat lossen. Goed. Jullie mogen in draf overgaan. En dan mag Jelmer even blijven draven. Want die is 6 jaar. Nou, Jelmer niet met paard is 6 jaar. Jelmer in draf overgaan. Franka mag stappen. En ik wil van Jelmer nog even wijken voor het rechterbeen zien. Je mag gaan draven. Doet het geluid het weer niet? Oh. Ga je bij A zo afwenden. Even kleine volte bij A afwenden en dan wijken voor het rechterbeen. Maak maar even een volte, Jelmer. Simpeler houden, losser, vrijer laten lopen. Simpel. Je gaat weer heel laat afwenden. Zo. Daar mag hij nog losser in laten. Mag je het nog een keer doen? Nog een keer. Ja, omdat je niet oplet, ben je te laat. Nog een keer opnieuw en dan eerder afwenden. Ja, je zit met hun te praten. Je moet nog een keer wijken. Daar bij C afwenden en wijken voor het rechterbeen. Bij C. Ja, en dan opzij. Meer zijwaarts, meer zijwaarts, meer zijwaarts.
Oké, van hand veranderen door een S en dan van de andere kant een keer wijken. Kijken waar je naartoe gaat en zijwaarts. En nog een keer. En dan mag je een stap en belonen. Dank jullie wel, Franka en Jelmer. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 28. Daarin zijn binnengekomen nummer 49, Nikle van het Lansing, gereden door Fleur van Kempen. Zij draagt de oranje band. En nummer 51, Nimme Okke Vianago VH, gereden door Corina van der Bunt. Zij draagt de gele band. Heel veel succes! Nummer 49, Nikle van het Lansing. Een 4-jarige zoon van IJsse, 489. Moeder is Wiep van het Lansing. En zij is een model, sport, preferente, prestatie, triple A-merrie van Beert 411. Fokker en eigenaar is M.H. Lohman uit Zwichtelte. Nikle komt uit stam 8, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 49, Nikle van het Lansing, a 4-year-old son from IJsse 489. Mother is Wiep van het Lansing. She is a model, sport, preferent en prestatie triple A-mare from Beert 411. Owner and breeder is Mr. Lohman from Zwichtelte. Nikle comes from downline 8. His height at bidders is 1,64 meter and he has a kinship from 18.3%. En dan mogen we op de volgende lange zijde bij M. En nummer 51 is Nimme Okke Vianago VH. Een 4-jarige zoon van Mathies, 504. Moeder is Oké Vianago VH en zij is een stermerrie van Jorn 430. Corina begint met afruimen. Fokker is van Hal uit Gendringen en eigenaren van Manen en A. Thomassen uit Ede.
Nimme Okke komt uit stam 10, heeft een verwantschap van 18,3% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 51, Nimme Okke Vianago, VH. A 4-year-old son from Matisse, 504. His mother is OK Vianago, VH, and she is a star mare from Jorn, 430. His breeder is Van Hal from Gendringen, and his owners Van Manen and A. Thomassen from Ede. Nimme Okke comes from dam line 10. His height at bidders is 1 meter 66, and he has a kinship from 18.3%. Goed zo. Mag je grote volte. En galop links. Ja, nou Corine ook hoefslag volgen. Goed zo, Corina, een beetje meer halslengte erin alsjeblieft. Ja, goed. En in draf overgaan. En grote volte EB en de hals laten strekken. Ja, die kant op, Fleur. En dan mag je nog meer de hals laten dalen. Dan heb je de lengte er al in. En nou nog meer zakken. Ja, goed zo, Fleur, die kant op. Fleur mag in stap. En dan Corina nog, ja, zakken en lengte. Zakken. Ja, dan mag hij nog meer de hals neer gaan leggen. Daar moet hij naartoe. Goed zo, daar moet hij naartoe, Corina. En in stap. Ja, dan is het nog niet klaar, dat hals trekken, maar het gaat wel de richting op. Corina, dan mag hij nog meer, kijk eens. Corina, dan mag hij nog meer straks die kant op. Dat blijft nog een beetje opgerold.
Ook hierin dat hij meer lengte gaat nemen. Dan kan hij zijn stap nog beter afmaken. Kan hij nog ruimer worden in de stap. Ja, die kant op, Corina. Ja, die kant op. Kijk, dan wordt het beter. Dan krijg je gelijk een ander ritme in zijn stap. Goed. Mogen jullie teugels op maat maken? In draf overgaan en door een S van de hand veranderen. En dan mag je galop rechts. Ja. Denk maar naar voren. Goed zo, Corina. Ja, doorgaan. Goed zo, Fleur. Is gelukt. Goed zo, Corina. Mogen jullie in draf overgaan? En in stap. En de hals laten strekken en belonen. Dank jullie wel. En dan gaan we verder met de presentatie van groep nummer 29. Daarin zijn binnengekomen nummer 66, Gerrit R.V., gereden door Marcia de Vries-Dijkman. Zij draagt de oranje band. En nummer 67, Casper H. van Twillens, gereden door Bernadette Brinkman. Zij draagt de gele band. Heel veel succes. Nummer 66, Gerrit R.V., binnengestroomd via de herkansing. Een 6-jarige zoon van IJse 489. Moeder is Nienke R.V. En zij is een stermerrie van Harmen 424. Fokker is Van der Meulen Veenje uit Garijp. En eigenaren
KCF Farms, Stal Chardon, David en Brenda Bradshaw uit St. Thomas. Gerrit komt uit stam 110, heeft een verwantschap van 17,96% en een schofthoogte van 1,66 meter. Number 66, Gerrit RV, a 6-year-old stallion from IJse 489. His mother is Nienke RV and she is a star mare from Harmen 424. His breeder is Mrs. van der Meulen-Venje from Garuit. And the owners are KCF Farms, Stal Chardon, David and Brenda Bradshaw from St. Thomas. Gerrit comes from downline 110. His height at Withers is 1,66 meter and he has a kinship from 17.96%. En nummer 67, Casper H. van Twillens, ook ingestroomd vanuit de herkansing. Een 5-jarige zoon van Gjalt 426. Moeder is Hester van Twillens, een ster, sport- en prestatiemerrie van Sapa 381. Fokkers zijn Boersma en Bijlaard uit Stegeren. En zij zijn ook eigenaren samen met Stal Chardon. Casper komt uit stam 102, heeft een verwantschap van 15,8% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 67, Casper H. van Twillens, a 5-year-old son from Gjalt 426. His mother is Hester van Twillens and she is a star sport and prestatiemare from Sapa 381. The owners are Boersma and Bijlaard from Stegeren, and they are also the owners together with Stal Chardon. Casper comes from downline 102. His height at Withers is 1,64 meter and he has a kinship from 15.8%. Zo. En dan rust erin. En dan vanuit die rust gaan rijden. We gaan door een S van hand veranderen. En dan bij A afwenden en wijken voor het linkerbeen. Deze paarden zijn 5 en 6 jaar oud, dus dat moet kunnen. Wijken voor het linkerbeen. Goed zo, Bernadette. Ja. Voorwaarts, zijwaarts nog een beetje meer en dan nog een beetje losser. Voorwaarts, zijwaarts, Marcia. Ja. Ja. Goed. Ga maar hoefslag volgen. Draf verruimen. Lengte in de hals, Marcia, en naar voren. Ja, laat maar lopen. Goed. Zo, en dan weer arbeidsdraf met lengte houden, lengte houden. Je mag op de grote volte blijven, Bernadette. Daar, of ga maar op de grote volte daar. Naar voren, Marcia. Ja, goed zo. Grote volte en dan op de grote volte overgang, stap, draf, draf, stap. Ja, en dan weer aandraven. En weer aandraven. En nog een keer een overgang.
Ja, een hoefslag volgen. Een keer naar voren rijden. Naar voren rijden. Verruimen op de linkerhand. Ja, en dan mag Bernadette mag bij C op de grote volte blijven. Gaan we verruimen. Nog een keer. Zo, ja. Bernadette bij C op de grote volte in galop. Galop. En Marcia mag ook in galop. Hoefslag volgen. Goed, en dan mogen we in draf overgaan. Bij B, E, grote volte hals laten strekken. Dus grote volte hals strekken alle twee. Mag die meer zakken, Bernadette? Ja, die kant op meer. Maar als je mag nog hals laten strekken. Goed zo, Bernadette, die kant op. Dan mag hij nog meer die hals in jouw hand gaan leggen. En jij mag geen stap overgaan. Ook in die stap, Bernadette, proberen meer lengte, halslengte, ruimte. Lengte in die stap, ruimte. Mag hij de hals nog een beetje zo meer uitleggen. Dus kijk maar of je die buitenteugel ook wat losser kan laten. Anders kan die niet langer, als je die zo kort houdt. Zo, ja, ja. Geef maar meer lengte, ruimte. Denk aan rustige, ruime stap. Ja. Mag je aandraven, teugels op maat maken. Teugels op maat maken, aandraven. En dan, ja, jij moet blijven stappen, sorry. Teugels op maat maken, Bernadette, aandraven en van hand veranderen. Tenminste, heb ik net begrepen van de jury. Zij moest stappen, toch, of niet? Ja, ja. Ik heb het niet gehoord, maar ik dacht het te merken. En dan mag je bij A afwenden, wijken voor het rechterbeen. Kijken waar je naartoe gaat ook, goed zo. Dan mag je nog een beetje losser aan de voorkant. Mag je nog een keer wijken. En opzij. Kijk voorwaarts, denk zijwaarts, voorwaarts, zijwaarts denken. Goed. En dan mag je door naar de rechtergalop. En nummer 66 heeft zijn presentatie voor vandaag beëindigd, omdat hij op dit moment niet helemaal regelmatig is. Number 66 has ended his presentation today because he is not regular at this moment.
Mag je kijken of je hem ietsje vrijer zo kan laten aan de voorkant. Dat hij wat luchtiger, ja, zo. Dus wat makkelijker, wat vrijer in die aanleuning. En dan mag je draven. En in stap. En belonen, dankjewel. En dan gaan we verder met de ene laatste groep voor vandaag. En daarin zijn binnengekomen nummer 39. Regent van de Heemstede, gereden door Shannon van Manen. Zij draagt de gele band. En nummer 69, Rienk van der Kadijk, gereden door Frank Kaloos. Zij draagt geen band. Heel veel succes. Oh. Nou, welkom. Wat gaat Jelmer? Moet je even heen rijden? Ja, zo stond het op de lijst. Ja, jullie stonden als twee aparte groepen. Dat is twee aparte groepen. Nou, ik wil al alleen. Even, wacht even.
En nummer 3, Shannon van Starking. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar. Heel veel succes samen. Nummer 39, Regent van de Heemstede. Een 3-jarige zoon van Mathies, 504. Moeder is Barones van de Heemstede. En zij is een sterpreferente Mary van Ulke 338. Fokker en eigenaar is J.G.P. Glanser uit Houten. Een regent komt uit stam 12, heeft een verwantschap van 18,1% en een schofthoogte van 1,64 meter. Number 39, regent van de Heemstede. A 3-year-old son of Mathies 504. Mother is Barones van de Heemstede and she is a star preferent mare from Ulke 338. His breeder and owner is Mrs. Peek Lancer from Houten. Regent comes from dam line 12. His height at bidders is 1,64 meter and he has a kinship of 80.1%. En nummer 69 is Rienk van de Kadijk, ingestroomd via de herkansing. Een 3-jarige zoon van Auwert 514. Moeder is Dana van de Kadijk en zij is een kroon, sport en preferente A-merrie van Maurits 437. Fokker en eigenaar is Haar de Boer uit Sint-Johannescha. Number 69, Rienk van de Kadijk, a 3-year-old son of Auwert 514. His mother is Dana van de Kadijk, a crown sport preferent A-mare from Maurits 437. Breeder and owner is Mr. de Boer from Sint-Johannescha. Rienk comes from dam line 201. His height at breeders is 1,64 meter and he has a kinship from 17.6%. En in deze groep heeft zich bijgevoegd nummer 3, Shannon van Starking. Een 3-jarige zoon van Alwin, 469. Moeder is Femke van Starking. En stam Mary van Rindet, 406. Fokker en eigenaar is Starking BV from Spannem. En Shannon komt uit stam 94. Heeft een verwantschap van 17,94% en een schofthoogte van 1,60 meter. Number 3, Shannon van Starking, a 3-year-old son of Alwin 469. His mother is Famke van Starking and she is a studbook mare from Rindet 406. Owner and breeder is Starking BV from Spannem. Shannon comes from dam line 94. His height at bidders is 1,60 meter and he has a kinship of 17.94%. Mooie overgang, Jelmer, goed zo. Ja, Franka mag alvast in draf overgaan. En Jelmer ook zo draven. En een grote volte hals trekken.
Grote volte halstrek, Franka. Jelmer ook, hè? Halstrekken. Grote volte. Draven. Halstrekken, Franka. Ja, moet hij meer willen zakken. Allebei. Alle twee, meer zakken. En dan doordraven. Jelmer, doordraven, meer halstrekken en dan stappen. Zakken en stap. Ja, dan moet hij straks wel meer gaan halstrekken. Eén draf moet hij meer zakken willen. Hè? Dat kan ik nu niet gaan doen. Moet je straks even komen, ja? Ja. Daar moet je naartoe. Ook in draf als je je hals moet strekken. Ja, ik had het tegen Franka. Die hals. Daar. Mogen jullie teugels op maat maken? Aandraven. Van hand veranderen. Door een S van hand veranderen. En dan mogen jullie zo in galop. En de overgang maken naar draf. En instap. En belonen, dank jullie wel. En bedankt voor de presentatie van groep nummer 30. Hiermee zijn we aan het einde gekomen van het programma vandaag. We verwachten nummer 49 zo dadelijk nog buiten voor de presentatie op de straat. Dat is Nikle van het Lansink. Dus die zien we straks graag terug hier achter de manege. En verder willen we natuurlijk alle trainingstallen en ruiters bedanken voor de prettige samenwerking. Bedankt ook dat u bij ons was via de livestream. En we hopen u allen weer terug te zien bij de derde voorrijdag. Welke op vrijdag 16 augustus plaats zal vinden in Exlo. Een spannende dag waarin de hengstenkeuringscommissie bekend zal maken welke hengsten een uitnodiging zullen krijgen voor het Centraal Onderzoek. Waarvan de aanlevering op dinsdag 3 december gepland staat in Exlo. Dus bedankt dat u bij ons was en graag tot ziens.
So this brings us to the end of this second presentation day here in Nunspeet. We would like to thank all the training stables and riders for the pleasant cooperation. Thank you also for being with us via this live stream, and we hope to see you all again at the third presentation day, which will take place in Exlo on Friday the 16th of August. An exciting day where the Stallion Selection Committee will announce which stallions will receive an invitation to the central examinations, whose delivery is scheduled for Tuesday 3 September in Exlo. So thanks again for watching, and we hope to see you soon.